bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Nee, het Noorderwien Live, want dit 3 uur lang muzikaal vertier, maar ook een aantal leuke evenementen hebben we dan naar voren halen. En een bijzonder startskot voor een bijzondere reis van Regine Biltsma. Maar daar komen we straks nog wel over te spreken. Voor mij dus een prodegasten van hoe de hele wereld, we Canadezen, Amerikanen, Engelsen, maar ik heb Prode Fries hier in de studio. En dus hebben we het feestje met vieren. Maar we beginnen met de Bounty Hunters, die had door Maarten. Die laatste linnen, een kuier door het land. En ik dacht bij mezelf, waar krijgt mij bij de hand? Als ik de tros zit, het even net weet. Waar die de nooit maar waar hangt die band? Ik hier weer op u zon, die vraagt naar ik mooi. Maar ik hier net goed sure wat op het die gelooi. Ik dacht verrek. Mijn man die is leuk. Ik bel hem maar en wie is alweer op pad? Wat mag ik zonder mijn maten beginnen? Ben ik again? Ik ken niet alleen. Ik neem ze mooi onder mijn stier. En om dat te vieren, geef je weer. Van jong tot oud, werd week binnen op deze wereld. Had wel goed treffen, is dat vernoot. Soms kocht het jongen, maar dat leed dus koud. Wat mag ik zonder mijn maten beginnen? Ben ik again? Ik ken niet alleen. Ik neem ze maar onder mijn stier. En om dat te vieren, geef je weer. Mijn maten als het willen, een deels het verdriet. Een maat kan niet tillen, droge zwieren tiet. Doe kerst op inbouwen, mijn blanke van stier. Een maat kan vertrouwen, dus neem nog maar in. Dus neem nog maar in. Mooi nummer van Johannes Riepma en zijn Bounty Hunters Maten had het oer. Ik teen hier tussen even achter de bar. En via de bar wil ik eigenlijk bij onze muzikale gasten, de eerste in ieder geval te horen komen. Sarah Smith en haar band is hier weer. Maar ja, dan kom ik bij een muzikale vriendschap uit. Klaske verder daar. Ja, zeker. Ja, dat is zo mooi, Willem. Ja. Hoe lang kist u haar al? 3 hier, nou ondertussen. Ja, super. En inmiddels toerdame. Ja, zo'n beetje wel. U past een beetje op haar deze dagen? Oh ja, ja, echt. Ze sliepen bij ze eten bij gezellig, leuk. Okay. Hoeveel optredens doen ze in Friesland? Even zien. 3. Okay. Ja. En nog een soort van singer-songwriter, Jonna? Oh ja, dat hebben we aankomende Tuesday, Janne. 9 oktober, dan hebben we echt een hele leuke songwriter-sessie met Sarah Smith. Hebben we flink hier ook gewoon. Ja. En echt, dat weer geweldig, geweldig mooi. Dus voor de singer-songwriters, kom naar hier, naar Dream Project Studios van Jelve Achten. En daar zijn we echt een geweldige Janne. Ze treedt dan ook op. Is ze vaker met een hele bandje, West? Vleend hier, dat wie de eerste Europese tour. Toen ben ze echt in Tsjechië, Oostenrijk, we gaan ze nog meer, West-Duitsland natuurlijk en Nederland.
Mooi. Leuk dat ze best. We praten straks nog wel even verder. Ik hoor waar zij spelen zal. Maar ik denk begin even met Klaske. Want die had het over zware dat Sarah Smith en her band back is in Holland. Welcome. I'm so happy to be back here. Thank you. Yes, I love it. Good to have you on the show again. I love it with you. It's awesome. How big is the tour? When you're now playing for 3-4 times in Holland, but do you do more gigs? Yes, we've been on the road for 2.5 weeks now, and we still have another about 10 days to go, I think. In the Polish bush? Yeah, everybody says, "Who are these Polish? What's this Polish thing doing?" It's really hard to drive here, right? All the bikes and all the people walking and all the cars on the road, and so it's actually like it's different, right? So sometimes I make some traffic mistakes, and I just go, "Wah!" I'm Polish. I'm Polish. I'm Polish. That helps. How is it with you musically? A lot of plans for next year? You know, this year has been amazing. We released the tour book from John, our drummer, wrote an entire blog last year when we were on tour in November, and we released it as a book. Okay. And we also released a live album recorded in Canada at a theater, and we also have another album we can talk about later. We do. Right? But this year it's all about a new album is in the works and lots of touring always. Perfect. Good to have you on the show. You're going to play 2 songs now. Yes. What the titles are? This is called The First Time, and it's about that love feeling that you get when you're young. Sarah Smith and her band live in Noordermeed. I got my yearbook out from 95. Turn the pages, see the faces, feel the glory days come alive. Your hair was kind of long. I was crazy for you. When you told me that you loved me, believe in my heart, it's true. We were just 2 crazy kids, finding out together, kisses in the moonlight, elderberry wine, a sacred love that we will share forever. You'll be with me all my life. It feels just like the first time. The first time. Still got that old t-shirt. Don't fit, but I don't care. When I hold it close and breathe it in, it takes me right back there to that hot summer night. All the stars in the sky. All alone we held each other, falling for the very first time. We were just 2 crazy kids, finding out together, kisses in the moonlight, elderberry wine, a sacred love that we will share forever. You'll be with me all my life.
just like the first time. First time, yeah. I got my yearbook out from 95. From 95. It feels just like the first time. Thanks, everybody. Thank you. Oh boy. Oh my. Oh Lord. Ze had even tijd nodig. Sarah Smith en haar band. Wat een geweldige muzikant. En goede muzikanten had ze erbij. Ze maar even een gitaar omsteken. Ze bleef het haast. Hij moet je les van klasken met dat hier. Nee, jong, nee, doe net. Nee. Dat is voor, ieder nadeel heeft ook weer zijn voordeel. Ja, zo werkt het ook. Ja, goed. Zij maar even omprikken. Ze maar even snel stemmen. Ach, dat jet er ook weer bij. Ja, leuke tournee dus. Heel kwad, maar even pittig op. Ja, heerlijk. Ja, echt machtig mooi. Jongen natuurlijk in Zero in Dokkum. En daar heb ik een heel leuk voorprogramma. Vertel. Dat is een nieuwe band. Dat is, als ik het goed uitspreek, Cradle. Ja. En daar speel je dus Sieberijn Skaaf in mij. En Liewe Verweda. En Jeltje Kloosterman. En Sjoerd Verweda. Wat leuk. Ja, hartstikke mooi. Die heeft alleen hier het voorprogramma die en dat smaakt zo goed. Dat ze beginnen met deze band, toch? Dokkum. Jong dus. Onder andere mij Sarah Smith. Today's the day to see how I feel. Got the nerve, now you're almost here. Open the door, damn, you look fine. There you go, changing my mind. Oh, you gotta stop changing my mind. I spent 3 days trying to decide if I should let us go. Hold on tight. There you go, changing my mind. I could tell by your eyes, you saw through mine. I said, come on in instead of goodbye. We made love, we always got that right. There you go, changing my mind. Oh, you gotta stop changing my mind. I spent 3 days trying to decide if I should let us go. Hold on tight. There you go, come on now. Changing my mind. Oh, it's not you, it's me. I got it figured out. The words in my head, they won't make it to my mouth. I should say no, but hell yeah, one more time. You gotta stop changing my mind. Oh, you gotta stop changing my mind. I spent 3 days trying to decide I should let us go. Hold on tight. There you go, changing my mind. Oh, you gotta stop changing my mind. You gotta stop changing my mind. You gotta stop changing my mind. There you go, changing my mind. Wow. Sarah Smith and her band. See you later in the show. Thank you. You're great. Very great. Die ene Sarah gaat voort. Dan komt de oren Sarah te steen. En dan komen we uit bij het verhaal van Regina.
We hadden het verhaal al een paar keer die, maar dat duurt nog eens even kwart, want ze had de kaart erbij. Zul je even vertellen? Wat was er prachtig uit trouwens. Oh ja, dat is in de stijl. Ja. Ja, ik heb mijn auto extra oppimpt. Jeremy Rink van Houten, dat is een kunstenaar uit Drachten. En dan leek zo zit het is helemaal in Mondriaan-staal, maar het is een prachtig jurkje. En die reisgenote, Sarah Seuterman, die is al aan het spelen. Ja, precies, zo'n jurkje. Ja, die had ik zo'n jurk. Ja, dat hebben we eens sponsoren. Hè? Terug Rut de Jong van La Moda. Maar nou. Lang op praat en meestal voor het uitgebreide verhaal kijk je me voortverwijzen naar omroepfriesland.nl is dit het lange interview op met Regina Oer. 17 oktober, een moeilijke, een drege, een rare datum voor die, want dat is de datum dat die zoon verongelukken in Barcelona. Ja, dat klopt. Dat is inmiddels 4 Lien. En ja, dat is natuurlijk wel iets... ja, dat trekt het mij nog steeds natuurlijk. Alleen nog, ja, hij had mij een prachtige speeljoen. Gewoon doen. En gezien, ja, mijn passie is eigenlijk al van Benshouden, theater, muziek. En toen trof ik Sarah hier bij. En toen wil ik vrelen. Maar wat ging er aan in Barcelona? Nou, wij gaan dus te jaren op een paard. En we gaan samen hebben hele mooie gesprekken. Hoe 4 rouw, hoe de spiegel die Jim West is, hoe stukjes van Jim. Sarah weet nog vrij weinig hoe Jim. Dat is mooi, dat hebben we bewust gehouden. Dus wat je brom komen. Dan... Goeie gesprekken, ja, lange Jan. Goede gesprekken onderwijs is het idee. Ja, ik heb wat dingen meegenomen voor wat ik uit de rugzak haal je wil. Ik had Jim zijn rugzak achter in de auto. En daarnaast ja, treden wij op. Maar kijk, heel wiers is, wij zijn allebei wel aardig improvisators. Dus wij ontdekken in de speeltoon onderwijs hoe wij bij elkaar een farm en een theater op straten dwanselen. Hoe ben je hem te volgen? Gist hier elke dag een vlog, geblog, video's van mensen? Nou, Omroep Friesland, hè, die zendt een stuk of 4 vlogs uit. Speciaal op de internetsite. En we stuurt krijgt hoe zij kon ze een stuk lezen. Ja. En daarnaast doen wij gewoon via uw eigen Facebook. Dus gewoon Regina Belsma. En ik heb inmiddels ook een website. Vertel. www.gewoonregina.nl. En daar ben je op te volgen. En daar plaatsen wij ook filmpjes op. En dan heb ik natuurlijk nog YouTube. En wanneer rijd je hem voort? Wij gaan zo meteen voort bij die. En dan via de Blokhuisport nog? Ja, wij gaan eerst even naar Tjeerd van Beckham. Culturele Haarstad. Ja, ik had natuurlijk als kofke van Culturele Haarstad had ik een paar interviews die en ik van hun. En Tjeerd, ja, die ken ik eigenlijk al jaren. En ik vind het ontzettend leuk. Hij bracht zo'n dikke vette grutte sticker bij me. En ik zei, nou, dan mag dus ook maar even uitzwaaien. En dan gaan wij verlaten gevangenis zonder te betalen. Maar dan hopen we dat hij hem met de pet rondgeeft, no? Dat is een goeie. Dat is een hele goeie. Maar dat wil ik even zeggen, hè, want ja, die tank die had natuurlijk wel veel te willen. En ik ga gewoon altijd nog maar een uitkering gewoon. Ik ga alles vrijwillig doen 4. Ik bedoel, vrijwillig om mijn eigen ambitie werken. Dus ja. Dus als je hem niet nog willen vullen, dat kan. Ga even naar de website of Facebook, link hem even terug. En er zit een heel mooi stukje waar de rekening bij zit. Waar je hem uw benzinekosten en reiskosten mij dekken kan. Nog één keer het adres? Gewoon regina.nl of Facebook Regina Belsma kun je alles vinden. Hier komen we om. Het verhaal is de volgende live, maar ze heb ik zeker in Noorderwindwaan. Ja, wij sturen hem op paard, maar net voordat we Sarah vregen haar om symbolisch een nummer te spelen in dat Game Live in Barcelona. Welk nummer ga je doen? Vertrouwen. Ik wil alles van je weten en horen hoe het is geweest. Goeie reis. Dankjewel. Sarah Seuterman en ik zit er al vers bij te vinden als... Sarah en de mannen op Facebook, daar kan je me vinden. Zoek bij Sarah en de mannen, niet bij Sarah Zeutman. Sarah en de mannen, live in Noorderwind. Ik ben te vertrouwen, ik leef alleen voor jou. Ik ben te vertrouwen, ik hou zoveel van jou. Ik ben te vertrouwen, nee, ik ga nergens heen. Ik ben te vertrouwen, want wij zijn samen één.
Je bent mijn adem en mijn schaduw. Al die standaard dingen waarvan zangers zoveel zingen. Bent mijn aandacht, mijn reflectie. Mijn oh, wat ben je sexy in de morgen als je lacht. Je bent mijn ego en mijn wilskracht. Mijn chagrijnige humeur en mijn hoofd op hol gebracht. Je bent mijn passie en mijn zorgen. Mijn jaloezie die onderdrukt wordt en mijn schaduw diep verborgen. En ik ben te vertrouwen. Ik leef alleen voor jou. Ik ben te vertrouwen. Ik hou zoveel van jou. Ik ben te vertrouwen. Nee, nee, ik ga nergens heen. Ik ben te vertrouwen. Want wij zijn samen één. Je bent mijn groente, mijn vitamine. Mijn lege tank benzine, 's ochtends vroeg tijdens de file. Ben mijn schoothond, mijn gezelschap. De oortjes in mijn boeken en mijn dronken van de trap. Je bent mijn fiets kwijt en mijn tepel laten vallen. Mijn ruzie met de buren, mijn diner voor 2 vergallen. Bent mijn afwas en mijn wasdag. Mijn lege pot met jam en mijn bank vol hagelslag. En ik ben te vertrouwen. Ik leef alleen voor jou. Ik ben te vertrouwen. Ik hou zoveel van jou. Ik ben te vertrouwen. Nee, nee, ik ga nergens heen. Ik ben te vertrouwen. Want wij zijn samen. Je bent mijn ochtend en mijn avond. Me tussendoor nog even bellen om te vragen hoe ik het vond. Je bent mijn slapen en mijn sleuren. Mijn welterusten, lieve schatje, verder gaat er niks gebeuren. Mijn wat nou weer? En mijn verwijtje, mijn croissantje in de morgen en mijn zacht gekookte eitje. Maar niet elke dag. Hou zoveel van jou. Hou zoveel van jou. Hou zoveel van jou. Dankjewel. Het symbolische begin van een reis. Wijdweidig te volgen dus via internet en op alle social media. En dat ze weer omkomen, we ook het hele verhaal jaren. Regina en Sarah, goeie reis. Dankjewel. Neem nog even niet de rest van de site. Nee, wat leuk. Nee, wat leuk. Zo, dus ik een flyer maken en die heb ik dus in 4 talen. Want we komen natuurlijk terug Frankrijk in en ik in Spanje. Dus dat is het verhaal erop. En als wij dan spelen, dan weten de mensen weer voor we staan. Dat is de koerlon toch? Ja, ik heb deze keer goed mijn best in. Maar ja, nou moet het al je nog gebeuren. Goeie reis. Dankjewel. En Willem, dood bedankt. Du hast me ontspoord en inspireerd. Maar dat wist wel. Nice! En straks weer verder met Noordwien Live. Mevrouw, mag ik u wat vragen? Ja, Heel goed. Dat is inderdaad een van de keuzes over orgaandonatie in het donorregister. Maar kent u ook de andere? nee. Dit heeft u eerder gedaan. Maar behalve ja en nee zijn er ook andere keuzes. En als u wilt weten welke, dan kunt u kijken op donorregister.nl. Oké, dankjewel. Graag gedaan. En welke keuze u ook maakt, leg hem vast op donorregister.nl. Doe ik! Kom cultuurproeven in de Gelderse streken. Bezoek eeuwenoude Hanse-steden en prachtige kastelen op de Veluwe. Of geniet van inspirerende kunst en cultuur in musea in de Achterhoek. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl
Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Ontdek de macht en pracht van de Gelderse kastelen. Bewonder kunst, slaap in een torenkamer en verken de mooie landgoederen. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Snijn in Bureau de Vries. Dat wij inderdaad op een bepaald punt ook een beetje een vertegenwoordiging van de wereld in zo'n kleine sfeer van de universiteit hebben. De Universiteit Friesland. Mooi een bijzondere component. Los van dat we ook gewoon met elkaar in de klas zitten en les hebben, dat we ook echt met z'n allen hier leven. Alle studenten wenjen mooi waar in één huis. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair najaarsvoordeel of kijk op grando.nl. Een nieuwe Renault rijdt je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Overweeg dan Renault Private Lease. Dan rijd je al vanaf €179 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kiezen voor nieuw was nog nooit zo eenvoudig. Wordt het de compacte Twingo, de sportieve Clio of de stoere Captur? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Heb je al een staatslot voor 10 oktober? Niet? Nou, dan loop je een heleboel voorpret mis. De gedachte aan wat je allemaal zou kunnen doen als je wint. Misschien zelfs wel, waar blijft die trommel? Ja, die bedoel ik. De jackpot van 11,6 miljoen. Stel je voor dat die op jouw lotnummer valt. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Koop nu je staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Zijdezacht advies van Trekpleister. Onthaar eenvoudig met de Brown Silk Appeal 3 epilator met bikini trimmer. Voor een langdurig glad resultaat. Nu voor maar $39,99. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. De jackpot van 10 oktober staat op 11,6 miljoen. Je hebt nog 5 dagen om een staatslot te kopen. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Speel bewust 18+. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azus verder met Noorderwind live het Vredemekkie feestje. Maar is het Nijs de provincie met Simone Scheffer? Goedemiddag. Er wordt in Ljouwert op een soort kwatten op het sociaal domein. En dat betekent bigleaks dat een instelling als jeugdzorg behoorlijk kwatsen mat. Ze matten het met miljoen minder dwaande combineren, benammen in de helpverlening. Nevens Marian Sinot, directeur van Regiecentrum Bescherming en Veiligheid, oftewel jeugdzorg, is er een grens in hoe vier je kunnen met bezuinigingen. Nou, ik vind dat het nu al bereikt is. Dus daarom willen we ook graag met elkaar in gesprek om op zoek te gaan naar die ondergrens. En dat we de krachten blijven bundelen om zichtbaar te blijven maken dat er een tekort is. Als wij met alle man en macht die tekorten gaan oplossen, dan lijkt het alsof het een klein probleem is, maar dat vind ik eigenlijk niet. Een 17-jarige jongen uit Rusterveen is justerjoen onhouden voor vernielerij. De politie rukte justerjoen om 8 uur heen een machtig uit naar het centrum van het dorp, nadat er een vechtpartij uitbrutsen wie tussen 2 groepen jongeren. Die vechterij voel op hemzelf staan, maar luts wel een soort publiek. Nadat de politie de groepen uit elkaar hellen, hier keerde de rest gauw waarom. Een famke van Santjen uit Ljouwert had vannacht bezocht om een café binnen te komen, maar een zelfsmakke identiteitsbewijs. Het famke die dat onder het Ruterskwartier in Ljouwert. Ze werd betrapen en de portier had haar oerdroegen aan de politie. Ze krijgt je voor een boete. De liedskalige wenfarm Usdreem voor meervoudig gehandicapte ben in de Ljouwerwijk Belgaard bestiet 15 jaar. Usdreem wie in 2003 een van de eerste wenfarmen die het hielendal terug de ouders van handicapte ben opzetten waren. Zij zie Lien Drieg het mis te gaan, doet een zwaargehoornbieter een beromluts en Usdreem daarmee haar financiële basis kwijtrekken. De ouders hadden doen mij elkaar het initiatief oernaam. De zorg die het nou beïnvloedt is mogelijk terug de zogeheten PGB-hielden, de persoonlijk gebonden budgetten. En dat maakt het Usdreem voor de toekomst wel kwetsbaar, beseffen ik de ouders. Ze zieken daarom naar financieringsmogelijkheden om zelfstandig verder te gaan. Na een fusie met zorginstellings wil men eerst nog net, zei het bestuurslid Hans Biemans. Nee, geen optie, want dan hebben we geen regie meer over de zorg die dus bij hen nedig houden. En echt nedig houden. Het is net samen wat wij hier doen, dat het in een instelling jong worden kunnen. Dat is onmogelijk.
En dan nog een fleurig waarbericht. Het is Sinneski waar, het is een gratis 20. De zuidwestenwind is zwak ontmatig. Morgen volop zinnen en simmertemperaturen van 20 of 21 graden. Dus die dan een zwakke ontmatige wind. En wat ik begrepen heb is dat het Nijenwieken ik weer volop nijsimmer is in Friesland. En dit weet Frieske Nijs. Weet je wat lekker is? Wegrijden bij de dealer in een nieuwe auto. Weet je wat nog lekkerder is? Wegrijden in een auto die ook gloednieuw blijft. Rij jij straks in een nieuwe Volkswagen Up met Easy Private Lease? Dan zorgen wij dat die ook nieuw blijft. Want al het onderhoud is inclusief. En ook de verzekering is helemaal geregeld. Tijdens de Easy Private Lease weken rij je al een Up vanaf €199 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Alleen tanken moet je zelf doen. Maar ja, ook dat is easy. Kijk snel op Volkswagen.nl. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Issy Excel bestaat 50 jaar en dat vieren we groots. Met 50 verjaardagsaanbiedingen met tot wel 50% korting. Vier het met ons in de winkel of op issy-excel.nl. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Moet je horen. Aangenaam Klassiek is weer verkrijgbaar. Inclusief een geschenk van het Prinses Christina Concours en een cadeaukaart ter waarde van €5. Shop nu in de winkels of op aangenaamklassiek.nl. Of het nu stormt, regent of de zon schijnt, Sourcy laat je genieten van onze herfst. Koop nu de Sourcy actieverpakkingen in de supermarkt en spaar voor rood-wit-blauwe laarzen. Op is op, dus ga snel naar de winkel. Sourcy, uit Nederlandse bron. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nu naar Autoraggers en Auto de Boer, uw Friese Mitsubishi dealers. In Franeker, Leeuwarden, Heerenveen en Oldenmarkt. Omroep Friesland. En wij gaan lekker terug dus met het muzikale feestje te vieren. Dat weet ik nog wel eens hoe oren onderwerpen. En daar beginnen we nou ook mee. Want de Frieske dansdagen binnen los. En ik kreeg een mailtje van Sahira. Wen is het in Amsterdam of werken ze vooral? Nou, ik ben in Amsterdam. Ja. En had het hartstikke druk, hè? Ja, meestal wel, ja. Het is een drukke stad, hè. Dus ik vind het heerlijk om hier te komen in Friesland, om even een beetje bij te komen. Maar Dat treft zo'n drukke woordpiek. Ja, ik zei al, hij praat zo snel. Dan moet ik heel snel naar Ik zit wat trager praten. Goed, en de reden dat ik het nu had alles met de Donsdagen te krijgen. Vertel even wat toen met Donshuis. Nou, ja. Al heel lang, hè? Ja, mijn hele leven is doens, zeg maar. En ik ben in Friesland opgegroeid en Lauwert volle vaststellingen die een Dance Explosion doen. Dus dat is wel een meer bekende naam hier ik. Nou, en uiteindelijk, ik ga er echt meer werk van maken. Dus ik ben choreograaf, ik heb mijn eigen doensgezelschap, Projects Here at Dance Theater. En het Engelse, het zit wat het internationale flair on. En ja, het is heel belangrijk, denk ik, voor de eerste Frieske Doensdagen dat het hier is, dat wij er ik binnen. Dus we zullen je het optreden. Ja, daar kunnen we aan hoe te spreken. Had je nog bemoeid überhaupt met die dagen of best gewoon onderdeel van het programma? Ik ben onderdeel van het programma, ja. Want het is geweldig dat het er is. Het gaat lang door die maat eigenlijk. Is die Frieske Dons weer al wordt georganiseerd? Ja. Dat is misschien al de steen, denk ik.
Ja, wel. Ik ben juist bij de openingsjoen geweest en maar de vaststelling Bloedbanden wie alle jaar Friese families. Ik een Limburgse familie, want er is een samenwerkingsverband met de Nederlandse dansdagen uit Maastricht. En weer geweldig om te zien. Het is heel goed georganiseerd, dus onder leiding van Jenny Nijkamp. Ja, geweldig, prachtig. Meerdere dagen en voor jong is het voor jou een beetje spannend, hè? Ja, heel spannend. Ik zal aanstaan uit Theater Ta, want het is alle keer gebeurt het in de Harmonie. Nou ja, dan Geef hem dwaan. Nou, we hebben hetzelfde voorstelling, maar we hebben 2 keer. Dus kwartier voor en kwartier voor achten. En de voorstelling heet Reclaiming the Goddess. En het gaat heel erg over de kracht weer vinden in het als wij als vrouw zijn. Dus daar gaat het eigenlijk over. Wat voor dansers zullen erop treden? Waar is die wij? Waar komen die bij? Ben dat Frieske? Of is die bij mij nou uit Amsterdam bij? Nou, ik heb Ian die komt uit Portugal. Ian die komt uit Nederland, uit Hillegom. Ian uit Polen. Ja, ik zit in talen al again, Polen. En ik heb een Iraans-Colombiaanse doenster. En dan heb ik nog live muziek. We hebben een cello-speelster, die komt uit Catalonië. Dus het Spaanse gedeelte, hè? Maar ja, ik moet Catalonisch zitten. En nog een zangeres die het fado doet. Zij is wel Nederlands, maar ze is toch helemaal gespecialiseerd in de Portugese fado. Dus het wordt, bijzonder. Hoe is dit al jezelf kreun? Of dorst dat wij in gewerken met al horen? Nou, ik kom altijd wel maar echt met het idee. Dus het concept komt bij mij. Why en het thema. Ik werk altijd met een thema dat heel veel identiteit geeft. En dan ging maar dat doen ze zonder slag. En doen we het echt in samenwerking met mijn koor. Met het choreografisch materiaal zoals we het dan zeggen. Het is echt moderne doens. Combineert met theater en nou dus multidisciplinair. Want dat er live muziek in zit. Ja. Spannend. Ja, heel spannend. Wat er nog gerepeteerd wordt, doorlopen en dat soort dingen? Ja, zeker Willem. Er moet nog van alles gebeuren. Dus ik zou eens naar de harmonie. En dan hebben we nog een technische doorloop en een generale. Nou ja, maar we hebben goed gerepeteerd in Amsterdam. De dames zitten nu in de trein, dus die komen er alle keer in de lauwe taal. Dus. Spannend. Ja. Hoe let? Nou, kwartier voor zon dus en kwartier voor achten. Maar we hebben een soort van levende installatie. Dus een doenster die gaat al terug het theater hinnen. En dat is al om 11 voor zon en om 11 voor achten. Het is gratis toegang, dus iedereen kan komen. Ja. Sounds good. Ja, nou en we hebben een crowdfunding campagne. Dus als mensen nu ik financieel ondersteunen willen, want dat is natuurlijk wel heel belangrijk in de kunsten, is de website gofundme.com/Project Zahira. Ja, dat is een hele mond vol. En ben ik te vinden op Facebook via Project Zahira, Instagram, nou ja, de hele hubs. Ik ben er speciaal nog reclame voor mij. Dankjewel, succes! Heel erg bedankt Willem. Nou, en wie ik nog heel erg druk valt aan. Ja, gezellig druk, ja, dankjewel. Succes jong. In de harmonie, dames en heren, de Frieske Donsdagen, Justiana, dus hier gaat helemaal los met dit soort geweldige talenten en hutwerkende donsliefhebbers onder ons heren. Dank u wel. Ik ga naar je 2 heren. Ja, jou een applaus. Die ik als jij te gast gewoon hebben. John en Johan, is het hè? Ja. You're from England? That's right. And he's from Brabant of zo? Nou, Brabant, Leiden woon ik nu. Ja. On tour en vanavond spelen jullie hier in Leeuwarden, hè? Yeah, I mean, we have a show tonight at Hoeksteport. And then next week in Vianen and Leiden. Then the month after, I go to Italy. And so now I have a band in the Netherlands, different musicians in Germany, different musicians in Italy, different musicians in the UK. So I spend my time traveling and getting the most out of my passport before B-Day. Not going to talk about that today. Yeah. But I know what you mean. You're going to play 2 songs. What are the titles? So this is Remnants and Spiral Galaxies, and they both run into each other. Live in Noorderwind, Stems!
Stems, dames en heren. Jong spelen ze in het Hoekster End. Hoekster Paard, om het correct te wijzen. Thank you, we're gonna talk later. Fantastisch. Lekker alternatieve muziek. Daar houden we van in dit programma. Sarah, we're gonna talk about something about Christmas later on. Oh, ho, ho, ho. Oh, ho. But first you're gonna play, well, which song? Trust the Ride. Sarah Smith en de band, dames en heren, live in Noorderwien. Gonna make it big, kid. Put all that you got into it. Your whole heart's gotta believe you're gonna make it. All your dreams will come true. You can be anything you want to. Reach for the stars and moon. You're gonna make it far. You make it far. Like a rocket ship, soar to highest heights. Oh, you can never fall off. It's the ride of your life. Like a rocket ship, soar to highest heights. Oh, you can never fall off. You gotta trust the ride. Trust the ride. You're gonna make it big, kid. Put all that you got into it. Your whole heart's gotta believe you're gonna make it. All your dreams will come true. You can be anything you want to. Reach for the stars and moon. You're gonna make it far. You make it far. Like a rocket ship, soar to highest heights. Oh, you can never fall off. It's the ride of your life. Like a rocket ship, soar to highest heights. Oh, you can never fall off. You gotta trust the ride. Come on now. Oh, trust the ride. Trust the ride. Oh, trust the ride. Oh, trust the ride. Like a rocket ship, soar to highest heights. Oh, you can never fall off. It's the ride of your life. Like a rocket ship, soar to highest heights. Oh, you can never fall off. You gotta trust the ride. Trust the ride. Sarah Smith and her band. You know, there's the bar. Please go there. Oh, to the bar. And we talk about music later on. All right, you got it. You were great. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you. Sarah Smith, dames en heren, de gastheren. En on tour, jong in Dokkum nog live. En straks praten we nog even. Maar eerst, het nice. Als het ook klaar is bij het werk. Als de ben je van de opvang helst. Als het tijd is om eten te vieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de Nijs van de Dij. Bert het verst, je dient het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De best ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer-Monson. Wijstra op wij. MS is een ongeneeslijke en zenuwslopende ziekte. Lichaamsfuncties kunnen zomaar uitvallen. Je weet nooit welke. En wanneer. Alles is onzeker. Behalve dat iedereen het kan krijgen. Laat mensen met MS niet aan hun lot over. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Het zijn de Home Sweet Home weken bij BCC. Maak je huis winterklaar met onze mega scherpe deals. En profiteer bovendien van gratis installatie op heel veel geselecteerde producten. Dat is zeker BCC. Word collectant.
Meld je aan op mscollecte.nl. Je kan naar een pretpark gaan, maar wat ook een leuk dagje uit is, de NVM Open Huizendag. Huis bekijken, kopje koffie halen, inspiratie opdoen, tussendoor even lunchen, een gemeente verderop eens rondneuzen. Laat je verrassen. En misschien vind je wel je droomhuis tijdens de NVM Open Huizendag op zaterdag 6 oktober. Je krijgt meer voor elkaar met een NVM-makelaar. Een nieuwe Renault rijdt je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Overweeg dan Renault Private Lease. Dan rijd je al vanaf €179 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kiezen voor nieuw was nog nooit zo eenvoudig. Wordt het de compacte Twingo, de sportieve Clio of de stoere Captur? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Keihard voordeel bij Kruidvat. Nu alle iHeart Make-up Blushing Hearts voor maar €5,99 per stuk. En alle chocoladepaletten voor maar €7,99. Wees er snel bij, ze gaan hard. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het scheelt me een hoop poetswerk, voornamelijk in de badkamer. We hebben geen kalkaanslag meer. En tevens het niet meer verkalken van het binnenwerk van onze apparatuur. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. De topman van Interpol, de Chinees Meng Hongwei, is zoek. Meng woont in Lyon. De Franse politie is een onderzoek begonnen. De baas van de internationale opsporingsorganisatie vertrok eind vorige maand naar zijn geboorteland China. Sindsdien heeft hij niets meer van zich laten horen en reageert hij ook niet op oproepen. De vermissing is door zijn vrouw gemeld bij de Franse autoriteiten. Zij en hun 2 kinderen wonen ook in Lyon. De Floriade van 2022 in Almere gaat de gemeente ruim €7,5 miljoen extra kosten. Als de Wereldtuinbouwtentoonstelling afgelopen is, wordt op het terrein een woonwijk gebouwd met 660 woningen. Maar de verkoop van de grond aan een projectontwikkelaar levert miljoenen minder op dan gedacht en de gemeente moet het verschil bijpassen. Het is de tweede keer dat de Floriade de gemeente extra geld kost. Eerder was er al €4,5 miljoen nodig voor een team van externe deskundigen. Dat de verhuizing van Unilever naar Nederland niet doorgaat is voor een deel te wijten aan het verzet tegen het afschaffen van de dividendbelasting hier. Dat zegt Paul Polman, de topman van Unilever. De oppositie in de Tweede Kamer is fel tegen het afschaffen van de dividendbelasting. Voor Britse aandeelhouders is die politieke discussie een factor geweest om het voorstel om naar Rotterdam te verhuizen niet te steunen, zegt Polman. Om de verhuizing door te kunnen laten gaan, moest 3/4 van de Britse aandeelhouders ervoor stemmen. Bondscoach Ronald Koeman heeft 4 nieuwe spelers bij het Nederlands elftal gehaald voor de wedstrijd in de Nations League volgend weekend tegen Duitsland en het oefenduel daarna met België. Het zijn Arnoud Danjuma Groeneveld van Club Brugge en de PSV'er Steven Bergwijn, Denzel Dumfries en Pablo Rosario. De keuze voor Dumfries is opvallend. De verdediger maakte geen deel uit van de voorselectie. Het weer, veel zon met wat hoge bewolking. Het blijft droog en het wordt zo'n 21 graden. Morgen nog iets warmer, met 's ochtends ook veel zon. In de loop van de dag neemt de kans op buien toe. Zondag is het weer koeler met 16 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is het tweede uur van Noorderwiel Live. Onder andere mijn geweldige band uit Amerika, Tilden Crowd. We doen nog volle meer. Peter en Engbert, de Frieske Simon en Garfunkel nemen ze ook warm. We nog een paar leuke evenementen. Blijf vooral hingen, Noorderwiel Live. Straks, tweede uur. Weet je wat lekker is? Wegrijden bij de dealer in een nieuwe auto. Weet je wat nog lekkerder is? Wegrijden in een auto die ook gloednieuw blijft. Rij jij straks in een nieuwe Volkswagen Up met Easy Private Lease? Dan zorgen wij dat die ook nieuw blijft. Want al het onderhoud is inclusief. En ook de verzekering is helemaal geregeld. Tijdens de Easy Private Lease weken rij je al een Up vanaf €199 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Alleen tanken moet je zelf doen. Maar ja, ook dat is easy. Kijk snel op Volkswagen.nl.
Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Snijn in Bureau de Vries. Hey, ik vond het mooi, dus daarom heb ik het zo maken. 140 Frieske kunstenaars exposeren anoniem in een markant fabrieksgebouw. Je maakt het net naar de persoon zelf zien, maar echt naar het schilderij. Die verrassing, daar mikken wij een beetje op. En dat gebeurt ik, dat weet ik wel zeker. Ik zeg mijn kom eens en ik denk, pak hem. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Kampeerliefhebber, doe 1001 kampeerideeën op en laat je verrassen door alle primeurs en aanbiedingen. Kom naar de Kampeer- en Caravan Jaarbeurs in Utrecht van 10 tot en met 14 oktober. Altijd meer voordeel bij Trekpleister, ook voor je haar. Creëer de coupe die je maar wilt met de haarstyling van New Wave, Wella of Wella Flex. Nu alles 1+1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Ga voor kaarten met korting naar kampeer- en caravanjaarbeurs.nl. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nou naar Autorachers en Auto de Boer. Jouw Frieske Mitsubishi dealers. In Frencher, Ljout, Jereveen en Oldermarkt. Rob Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oordeel van het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we een product live muziek doen. Maar ik wil eens wat oors. Zo gingen we het in de eerste oordeel even over de Frieske Donsdagen. Juster Iepene Jong dus de voorstelling dat Shahira, de dame met Frieske roots, een hut werken had. Maar bij de bar zit nou Anke Bildsman. Die komt meestal met hele leuke creatieve dingen hier. Hoi. Hoi. Waar is mijn naam? Ik ga Gerrit Haaksma mijn naam. En waarom? Omdat wij together de voorstelling Krediet spelen. Vertel. Ja. Krediet speelt in de kroegen, dwarpshuizen. En wij doen nou tot aan het eind van het jaar doen wij nog de Friestalige. Takken meer week Nederlandstalig spelen. Ja. Waar wordt de provincie uit? Ja, wij gaan eens even boeten doorzien. En om die tijd, we zitten nog even in Reesemegeest. En Douwe Dijkstra had voor u geregeld dat we Jereveen komen. Houten Hagen nog. En we doen heel veel beslettenvoorstellings. Ja. Wat ga je doen? Ja, jongen, waar gaat krediet door? Dat ken ik in Treven net zeggen. Nou, door Sijs. Ja, Sijs. Ik bedoel, het is een hele voorstelling die door dadelijk te waan heel horen. En het ene personage gaat door, het andere personage komt op. Het gaat over het leven. Kijk, now we're talking. Ja, dus gewoon over het leven. Krediet in het breedste zin van het woord. Ik bedoel, yieldkrediet met krediet als mens. Ja, krediet als mens, maar ik bedoel, we hebben het over onderwerpen in Afghanistan. We hadden het over euthanasie, maar we hadden er ook een heel grote humor en flauwekul in. Ja. Maar wat voor verhaal? Vertel je me een persoonlijk verhaal? Vertel je me een verhaal van een orenpersoon? Ja, wij verzamelen verhalen altijd van mensen. En dan jouw Gerrit Breedler een zwekje mij opdrachten. Oh, had hij het huiswerk weer in? Braaf, hè? Ja, goed zo. Ja, een keurige, volgzame jongen, toch? Ja, absoluut. Echt de stuurnek. Ja, en Riens Gratema had u nog geregisseerd. Dit weer zijn laatste wapenfeiten nog. En deze voorstelling draait dus al even, maar... Ja, wij zijn vol vuur en we zijn krijg weer in een feesttent in Tweezelwest en nu gaan we weer even verder. Maar wat bijzonder, een soort creatieve nalatenschap van Riens. Ja, inderdaad. Ja, dit was eigenlijk het laatste wapenfeit wat er dien had. Bijzonder. Ja, heel mooi. Heel mooi.
En we konden dan heel veel van die man leren. Maar had er nog produceerd een stuk? Of is het sowieso een stuk wat nog wel hier bestaat van improvisatie? Nou, dat is wees. Ja. Dat is wees. Het is alle jongen oors. Ja. Ik bedoel, er gaat alle jongen een oor publiek, dus alle jongen is het eigenlijk oors. Want je passie hem dan wel hoor? Ja, natuurlijk passen we zo aan. Ja. Waar zit er? En wat zie je bij mij? Dus hij zei, ja, natuurlijk, maar dat mag wel kennen. Ja, nou dat kennen wij. Ja. Ja, dat kennen wij wel. On the road, man. Ja, dat doen we wel toch weer. Dus ik bedoel, wij zijn wel in het soort bebitten. Is het alleen gesproken woord of zit er ook nog muziek bij? Ik probeer een beetje een sketch te maken van wat je hem doet. Nou, daar zit op het einde, aan het begin hebben we wat muziek. We beginnen met een heel mooi lied en we eindigen echt met een mooi lied. Het is wel theater. Spelen, ja. Misschien wel, wij spelen echt met het publiek. Dus die vorm je eigenlijk het publiek in het café zoals het normaal in het café zit. En dus daarom zei Gerrit, het hangt van het publiek af. 16 feesttent, spelen we voor een groep boeren, spelen we voor... neem maar het waar stritten. Alles, ja. Dus het is jeugd, en dat maakt het ook wel weer hoe het spelen is. Mooi man. In het Fries dus en op termijn dus in het Nederlands, maar we horen nog even aan de Friese kant. Theater in de Kroeg voor informatie www.achmeaculpa.nl. Ja, helemaal. En waar staan de komende tijd? Wij staan na je week in Rensje-Megeer. 12 oktober? Ja. Ik lees even maar. 20 oktober in het Jereveen. Waar in Jereveen? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Waar? In de Koningshof. Ja. En 10 november? 10 november. Houdere Hagen. Hel het anker die op? Nee, ik haal je anker niet op. Oh, ja, wat zijn maar weer best helemaal. Ja, en dan vreeg we even heen. Oké, nog even weer meer informatie te vinden. Op onze website www.achmeaculpa.nl. Maar als ze krediet, maar een Griekse ei even googelen, dan komen ze altijd bij ons uit. En onze Anke Bielsma op het hele internet staat mijn telefoonnummer. Een intens stick. Mag ik het zo nemen? Ja, de geeft er back al bij. Daar hou ik wel van. Dank je wel. Oké, dank je wel Willem. Dames en heren, krediet. Begin er vooral achterom. Ja, applaus hier voor deze beide enthousiaste mensen. Sarah Smith, daar praat ik aan nog even mee. Die hier krijgt de band. En een van de bandleden, what's your name? Danny Gauthier. Ja, vraag me, Mike, een nummer spelen. You want to play a song? Yeah, I'll play a song. You're playing a lot of solo or mostly in the band with Sarah? I play lots of solo and in the band with Sarah. Both. What's the song you're going to play? Why Don't You Call Home? Okay. Live in Noorderwin! The day we were walking downtown together, through the rain and the sleet and snow, how on earth was I supposed to know that you were a ghost and my heart still blue? I couldn't see it from your point of view. Felt like that hole in the old canoe. And I said, why don't you go home? Why don't you go home? On a cold lake in late December, like a dog with an old bone, holding too tight to make it safely home. We threw around a few bad ideas and settled on the one that made you cry. And I knew better than to ask you why. And I said, why don't you go home? Why don't you go home? And so we walked some more and had to plan. We ditched this town in the auto van. We'll migrate west and then we'll head down south. And we'll teach our kids history by word of mouth. And I said, why don't you go home? Why don't you go home?
Fantastisch. One time, what's your name again? Danny Gauthier. And people, when they like this song, they can find you at this name on Facebook or sites or something. DNI.me. Come again and play again. Thank you. Okay, thank you. Okay, thank you. Goed. You can put your musicians and instruments there. Zei ik zie een Amerikaanse band, Tilden Crowds. Want ik ga even achter de bar, Rowan. Ik zeg, Harry de Jong, hoe is die, jongen? Ja, het is geweldig. En vooral deze show, daar viel ik me echt helemaal goed. Altijd gezellig, hè? Goed, jongen. Kom straks bij die, want er was nog wat leuks te melden. I'm gonna talk to Sarah. How you doing? Hey, I'm great. What a great gig. Oh, this is Denny's awesome, and he plays a lot of times ahead of us first to open up the night, and then we rock out with Denny later on. Amazing talent. Lots of plans for 2019. Tons of plans, a new album, lots of touring. We're doing a southern states showcase for a whole bunch of retirement centers in the southern states. Oh, serious? Because people over 50 like to rock, right? Right? I know what you mean. Yeah. I am 50. Thank you. I'm old. Yeah, for a couple of months now. Oh no, I'm not going to talk about that. What about Christmas? Well, what you going to do? We, in June and July, we worked on a Christmas album, believe it or not. In the middle of the summer in Canada, the birds are chirping and the sun is shining, and we're singing, I'm dreaming of a white Christmas. You're going to do the classics? So, yeah, we did. So we went into the studio in July, and we recorded a Christmas album, and we wanted to make sure we had it in time for our European tour. Okay. So we have our album here, so you can get it tonight in Dokkum or whatever other dates we have coming up here in Friesland. Klauska knows more about the dates because I'm like living in the moment. I have no idea. But she's your tour manager, isn't it? Yes, she is. The girl with the red hair that rocks Friesland. Wow. But everything is going great. It's going amazing. And honestly, we're so happy to be able to eat great food and, sleep in nice hotel rooms. And we have a great truck, our Poland truck. It's great. And, the most important thing is we have a beautiful team around us, a team of wonderfully spirited people that are willing to help and to give and don't necessarily need any selfish things. They're doing it for the whole team. It's just good vibes. Good people, yeah. Beautiful. Nice, very nice. Klaske, Dokkum. Dokkum, jong. Zero, dat is op de Oranjewaal nummer 28 in Dokkum. En daar treedt Sarah Smith, mij haar band op, jong. En Snijn, dan is ze echt nog in de zaak in Drachten. Ja. Daar komt ze echt nog. En dan Tiesde Tianne, ja echt voor de singer-songwriters onder hem. Kom naar de Dream Project Studios, want daar jouwt ze een geweldige mooie singer-songwriter sessie. Hoe kan mensen even in contact daarover komen? Maar ze even mailen, even bellen? Ja, ze kan wel eventjes via Klaske Verve daar op Facebook, Dream Project Studios, mail even en komt het helemaal goed. Maar ze kunnen gewoon komen. Ik bedoel, vol is vol, dat geldt nou net. Thank you. I hope to see you again in the studio. Yes, thank you so much for always supporting us and for Klauska for always telling us that we can come on to Omroep Friesland. Thank you. Always welcome. Thank you. Thank you. Applaus, dames en heren, voor Sarah! Wij moeten nog even soundchecken met de band die klist zit. Dus ik ga gewoon even naar de volgende prater, toch, Harry? Ja, ik steed het daar. Dus als doe mij dan? Ik heb ook wel even praten natuurlijk. Ja. Ik heb de man van het reunieconcert in Heerenveen mijn naam. Goedendag, heren. Ja, Piet van der Werve. Ja, Henk Kubber. Ja, goed. Kom een beetje achter de bar, jongens. En dan kunnen we er even nog gaan. Voor hoeveelste keer is het eigenlijk? Dit is de 6e editie in Heerenveen. Oké, ik ben al een keer geweest. Toen mocht ik het hier in toestiek ergens onder in een voetbalstadion. Onder een tribune, mooie locatie trouwens. Waar gaan we dit keer doen? Nou, dat was inderdaad in Veenplaza, maar we doen het nu weer in een tent. Oké. De tent staat aan de noordkant van het voetbalstadion. Ja. En een tent brengt toch wel wat meer sfeer en het publiek wil het ik raar. Dus vandaar dat we weer omgaan. Ja. Wat voor sfeer wordt het, Harry? Nou, dit wordt een heel gezellige sfeer bij, want ik ben er nou alle keren nabij geweest. En die keren dat het in de tenten weer. Ja, ik bedoel, dan swingt het echt. Dan kan je bewegen en het moest het zijn, het is het reunieconcert, maar de meesten die komen elke keer terug. Dus het is eigenlijk meer een reunie van de bezoekers. Dat is een beetje wat ik de namen inhoud van reunieconcert. Ze komen elke keer terug, meestal van 25 plus, 30 plus. En die hadden jong van hun leven. En we hebben natuurlijk nou weer een paar afzij. Ik controleer de band net. Maar we hebben er wel een mooi primeurtje, hè? Degene die het hier niet gaat.
Wie gaat het vertellen? Ja, wat dacht? Nou, zit het dus. Nou, die mayonaise. Ja, hè? ja. Wat gaan we doen dan? Nou, we gaan hier op een spectaculaire wijze. Ik ben bereid. Ik heb misschien wel een handstand van of een, Elvis Presley nemen. of een imitatie van Elvis. Ik ben het al naar bekend. Wij willen hem eigenlijk achter op een brommer. Hè. Ik weet niet of hij vroeger op een poeg rieden of dat er op een buikschuiver rieden. Ik vind het een poegmandje worden. Poegmandje. Nou, hij moet nou maar... Ik reed op een buikschuif en ik ging een vetkuif. En dat verhaal is nog nooit verteld, maar ik ging inderdaad een vetkuif. En toen liet ik me hier groeien. En toen liet ik het achter in een paardenstaart en ik kwam ervoor in een vetkuif. Dan is het leuk om te vertellen dat 20 Friese nozems uit Jereveen en op Krieten, die komen op een brommers. Dan hebben we zien dat we hem ergens achterop krijgen. Hè? Maar dan kan hij het mooi evenje. De sfeer is er, Harry is er, alles is er. Maar nou even de band. Ja, de band. Ja, nou ja, we beginnen met een hele goede tribute van Status Quo, de Status Quotes. En die beginnen om precies kwartier voor 8, want een uur later dan moeten ze al fut, want dan moeten ze nog in Friese Spel spelen. Dus het is op zich wel bijzonder. Het is 12 oktober. Rick Paffert, die is 12 oktober is die geboren in 1948. Nou, die is in 2016 is die overleden. Maar die wier dus oorzantig wordt. Dus dat is een toevalligheid trouwens dat het 12 oktober is. Dus, maar dat is de Status Quotes. En daar achteraan hebben we dan Esther Groenenberg. En Esther Groenenberg heeft een hele goede band achter haar staan. En het is de Carole King tribute. Ja, zie je gewoon live. Ja, juist. Ja, ik weet het. Dat heb ik even promoot. Dus dat gaat daar wel heel mooi worden. Er zitten mensen van Her Majesty zitten erbij. Die een Crosby, Stills Nash & Young tribute band. En als derde hebben wij de Boss Brothers. Nou goed, dat is een hele goede Bruce Springsteen tribute. En we sluiten het oude met Hay Fever. En Hay Fever is hier een 60 band. Rock'n'roll. Rock'n'roll en heerlijk om daar op te dansen en uit de platen gaan, zeg maar. Ja, mooi man. Daar moet nog wel even wat bijzonders bij, hè? Want we hebben het Flauwebouwkoor. Dat komt uit Jereveen en die doet met elke band een slotact. En het laatste nummer mag ik verklappen. Ja. Dat is nummer Days van Ray Davies van de Kings. Die had dat ooit dienend op Glastonbury, het Scots Festival. En ja, dat is geweldig als dat juist kiepenvel. Wanneer is het? Volgende week vreed van nou Zandhoeren. En moest er van Zandhoeren wezen, want dan kan ik het hier ben. Dus, of nee, dat is het letter. Jelle wachten bleef. Dat was de Zandhoeren wezen. Zandhoeren met dikke wezen. En om Jelle wachten met het publiek komen, want dan geven we het hier ben. Maar dit wordt echt een, ja, zij hebben het al verteld, het wordt echt een reunie. Echt op niveau deze keer. Er is zo'n nijtacht, de details ben nu het werk, de oorlog is zo'n nijtacht. En het is gewoon, ja, het is gewoon hele mooie jongen. Smaakvol samengesteld. Ja. Wil je nou nog meer? Wat wil je nou nog meer? Reunieconcerten.nl, wat is de... Nee, het is reunieconcertherenveen.nl. Dat hebben we van die verhoren. Er is wat gebeurd in de organisatie. Maar Heerenveen, reunieconcert.nl, en dat is iets fine. En daar kun je de kaarten krijgen? Als de kaarten krijgen, er binnen kaarten los in de verkoop bij Primera in Heerenveen. En nou, dus... Misschien om nog wel even aardig te vertellen, het is dezelfde ingang G van het voetbalstadion. Daar kun je erin komen en dan kun je bij een slurf in de tent komen. En dan kun je een beroepmaatje van het sanitair van VN Plaza. Dus dat is wel wat meer luxe, zeg maar. Ja. Gaan we alles aan? Ja, we hebben alles beneemd, zeker. Ja. Succes! Ja, dank je. En net stenen met erheen. Ja, we zullen er wat van maatje. Dank je wel. Ik kom binnen nog een keer terug, want ik ben bezig met een boek. Daar hebben we het gehad. En daar ging ik nou even uitgebreid over vertellen. Dan begint je een beetje te storen. Ja. Goed zo. Dank je wel, heren. Reunieconcerten op het Jereveen. Dus na week vreed, zit vast maar even. En net stenen en erheen. Wij gaan nog even soundchecken. Bij de band die steeds lekker inclusief storingen en alles. We doen gewoon een tune, Dolf. Ja, door even. Maar wij gaan eerst op naar het Nijs. En dan komen wij aan weer om bij Noordwin Live. Als je nou een val je heup breekt en niet meer kunt autorijden, nou, dan is dat winnen. En met een rollator in het drukke verkeer voel je je niet op je gemak. Dus kom je minder buiten en mis je elk contact. Dit is het verhaal van mijn vriendin Corine. Ik heb zelf langere tijd ziek thuis gezeten, dus ik weet hoe het voelt om minder buiten te komen. Daarom haal ik haar wekelijks op om samen gezellig boodschapjes te doen. Iedereen kan iets doen tegen eenzaamheid. Kijk op 1tegeneenzaamheid.nl. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Pijzerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Oktober is woonmaand. Kom dus nu inspiratie opdoen. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen.
Renault rijd je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Overweeg dan Renault Private Lease. Dan rijd je al vanaf €179 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kiezen voor nieuw was nog nooit zo eenvoudig. Wordt het de compacte Twingo, de sportieve Clio of de stoere Captur? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Keukenkopers, opgelet! Het offertealarm gaat af bij Keukenconcurrent. Dus heeft u een offerte van een ander? Kom langs en daag ons uit. Want wij hebben gegarandeerd de laagste prijs. En deze week hele keukens, half geld. Plus kans op een Volkswagen Up. Race snel naar Keukenconcurrent voor gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Moet je horen. Aangenaam Klassiek is weer verkrijgbaar. Slechts €9,99 met veel voordeel op nieuwe cd's. Shop nu in de winkels of op aangenaamklassiek.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Zijdezacht advies van Trekpleister. Onthaar eenvoudig met de Brown Silk Appeal 3 epilator met bikini trimmer. Voor een langdurig glad resultaat. Nu voor maar €39,99. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is dus terug met weer live met Frede Mickey. Muzikale feestjes, neem het maar even. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Simone Skeffer. Goedemiddag. Er wordt in Ljouwert op een eigen soort kwatten op het sociaal domein. En dat betekent BigLeaks dat een instelling als jeugdzorg behoorlijk kwatje mat. Ze matten het miljoen minder dwaan, benammen in de helpverlening. Nevens Marianne Sinot, directeur van Regiecentrum Bescherming en Veiligheid, is er een grens in hoeveel je geen kennen met bezuinigingen. Nou, ik vind dat het nu al bereikt is. Dus daarom willen we ook graag met elkaar in gesprek om op zoek te gaan naar die ondergrens. En dat we de krachten blijven bundelen om zichtbaar te blijven maken dat er een tekort is. Als wij met alle man en macht die tekorten gaan oplossen, dan lijkt het alsof het een klein probleem is, maar dat vind ik eigenlijk niet. De gemeente Dongeradiel is het op zoek naar muzikanten die het meewerkje willen aan een muziekstuk ter gelegenheid van het afscheid van de gemeente Dongeradiel. Het muziekstuk is een liefdesdrama en we 3 november uitviert terug band van verschaten squallen in de Bonifatiuskapel in Dokkum. Met ingang van 1 januari 2019 fuseren de gemeentes Dongeradiel, Verwedderadiel en Kollemeland tot de nieuwe gemeente Noord-East-Friesland. Het liefdesverhaal gaat door een plattelandsjongen die het vereerlijk wordt op een famke uit de stad. De ouderlui en het famke sjoggen de laasje net zitten omdat het cultuurverschil te groot is en er ook een taalverschil is. Sam Lammers en Michel Flap binnen terug boenscoach Erwin van der Looy oproepen voor Jong Oranje. De spelers van Sportclub Heerenveen kunnen meedwaan in de duels met Letland en Oekraïne. Nederland speelt 12 oktober in Riga in Letland. 4 dagen later stiet de wedstrijd in de Oekraïne op het programma. Dat duel wordt spelen in Doetinchem. En het werk om de wetterkering op Skilge te versterken zal maandag 8 oktober beginnen. Op 22 plakken wordt de wetterkering met zon onvuld. Waar terug het er weer 50 jaar in onkin. Het zon komt uit de Dunen bij Formerum en wordt met vrachtauto's naar de verschillende locaties gebracht. De fietspaden langs de transportroute zullen tijdens het werk afsluiten worden. Het werk zal zo'n 2 maanden worden. Het waren nog, het is prachtig mooi naaisimmerwaar. Het is een graad of 20. De zuidwestenwind is zwak ontmatig. Morgen ik volop simmerwaar, maar 20 of 21 graden. Er stiet dan een zwakke ontmatige zuidwestenwind. En ik de dagen daarna is het naaisimmer in Friesland. En dit weer het Frieske Nijs.
Maak je gedachten leeg. En denk in de volgende 10 seconden aan een foto op je laptop of tablet die je aan niemand wil laten zien. Je moet er niet aan denken dat een dief kan zien wat er allemaal op je telefoon, tablet of laptop staat. Dus maak het nou niet te makkelijk en activeer de blokkeerfunctie. Zo maak je je apparaat in een paar seconden waardeloos voor dieven. Kijk op boefproof.nl. Ik blijf het toch zeggen hoor. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is Bra Party bij Hunkemuller. Krijg nu de derde jaar gratis of de tweede voor de halve prijs. Ook op hunkemuller.nl. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nu naar Autoraggers en Auto de Boer, uw Friese Mitsubishi dealers. In Franeker, Leeuwarden, Heerenveen en Oldenmarkt. Omroep Friesland. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar ben we nog even aan het soundchecken, dus ik heb mooi even wat gasten bij de bar. Freek, kom er maar even bij. Het is even improviserend, want het gaat namelijk over de Finster Music Night. Ik kan de techneuten hier nog even met de muzikanten aan de gang. Hoi, Angelina. Goeiedag. Hoi. Ahoy. We kennen die van Sequence. Ja, dat klopt. Maar had je ook weer een verhaal nou? Ik ga wel een verhaal, ja. Waar is mijn naam? Ik ga mijn naam Dikkooi en Gerrit Kuppers. Heren, want die hebben wat leuks in de aanbieding, mag ik het zo nemen? Ja, we hebben van morgen voor de derde keer de Finster Music Night. Maar Get Connected, wat Gerard ik deel van het maakt. Wat gaan we doen? Het is een dik feest. Nou, super. Het wordt heel verrassend, denk ik. Wij gaan voor in een Vlaambouw gaan wij 2 noemers van en wij verzwaren een groot deel van de afterparty. Dus dat wordt heel spannend, ja. Een afterparty, wat... Ja, na het officiële gebeuren maar komt er nog een wat feest in de lanterne en daar maakt ze wel deel van uit. Dus ja. Het hele dwars maar op een kop? Nou, op een kop dat hoeft eraan niet, ja, maar het bloedt heel gezellig en het wordt vooral meisjongen. Daar gaat het om. Is dat een beetje het thema? Meezingen, Music Night? De Music Night, het thema is meisjongen. Ja. En dat is altijd gezellig vanzelf. Hè? We zijn natuurlijk al met hele rot dingen bezig, maar dit is wel super. Ja. Wat is die rol daar? Ik ben een zangeres van Connected, daar zong ik bij. Oké. Never Sequence, dan zong ik nou bij deze band. Ja, okay. En daar had we iets van vregen en daar maken we natuurlijk gebruik van, hè? Een feestje. Ja, voor hoeveelste keer is het? Dit is de derde keer. Derde keer? Ja. En het orde 2 keer altijd meezing, een beetje als thema, hoor? We zijn begonnen als meezingfestival en dat willen we zo bloeien, dat willen we zo horen, ja. Ja. Wat maar de mensen vooral weten en net vergeten. En een goed humeur meenemen. Kijk, ja. Had je een poster bij die of niet? Ja, dat is de Finster Music Night, de poster van de Finster Music. Wat mag je mee omdraaien? Oké. Ik ga die toch al in mis, hè? Ja, dit ben mij Get Connected in het voorprogramma en in het naaiprogramma. Tineke Wouda en Saie Veenstra. Ja. Nou, Saie Veenstra is hier wel eens vaker geweest. Tineke Wouda, wat doet die covers of dat soort dingen? Die zongt ik. Die zongt hele mooie nummers. Als we mijn meisjongen kennen. Als we mijn meisjongen kennen. En dat lukt wel, hè? Wat is het? Een tent of een fastplak? Het is een fastplak in de Vlaambouw, Rusterveen. Onder een lanternenfest is maar. Dus wij, superleuke locatie. En
Weet je bedoelt ermee, wat leven in de brouwerij? Ja, super. Ja. Dus ik hoop dat het heel geslaagd wordt. En nou, zoals ik nou alles vernemen mij aan de positiviteit die er al hier omheen is, dus hebben we er al heel wat zin in. Waar, wanneer, hoe laat, wat kost het? Het begint morgen om 8 uur, exact om 8 uur, maar wel even zitten, want het begint met een wereldhit. En dat is, als je er dan net binnen, dan gaan het waren echt dicht. Want dat is mijn zachte stukken erbij en daar kan je dan geen rumoer mee bij hebben. Dus ik zou zeggen, kom op tijd, want daar mag je bij werden. En exact het adres, want meestal er net op ziek. Het adres is de Flambouw in Sruiterveen. Feest Music Night. Kom maar. Net stenen maar. Erheen. Ja, kom maar. Echt weer erheen, ja? Ja, maar het komt helemaal goed, joh. Succes morgen. Dank u wel, Willem. See you next time. Next time. Goed, dank u wel. Ja, ik zou eens even omheen. We zitten midden in zo'n soort soundcheck-proces. Are you ready with the soundcheck? I think so. We just need a little bit more of the acoustic guitar on the monitors. Een beetje akoestische gitaar. Ja, nou, we zullen eens even zien. Wist je wat we doen? Dolf, wij draaien even een kwarte clip. En dan komen we dan waarom, natuurlijk, met de live muziek hier in de studio. Komt-ie. Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. The sun ain't changed in the atmosphere, architecture unfamiliar. I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. Ja, we zitten een beetje vol joer, dus vandaar we de clips helaas net helemaal draaien kunnen. Maar ik ga naar mijn volgende gasten. Ze zijn on tour. Tilden Crowds. That's me. Well, that's us, right? Yeah. Your name is Greg, isn't it? My name is Greg, yeah. What's the name, Tilden Crowds? What is it? It's a bit of a fantasy, I would say. I mean, Gabby over there is the one who came up with the name, and it's based on names from a Vermeer book. Okay. Yeah. The first name that we saw in the book was Tilden, and the last name was Krauts. Ik heb een lichte storing hier, jongens. Zit hier een kabel ergens net goed? Check het nog even. Is the cable not really okay? Oh. There's something. Is it me? I don't think so, no. No. Oh, it's quiet again. Hey, and you're on tour now? We are on tour. We were just in Germany. We're in Netherlands tonight. We're kind of going back and forth between Germany and Netherlands and then off to the States again. Okay. Yeah. And then touring there also? Yeah. We're doing a couple of shows a handful of shows in North Carolina and Virginia. Okay. Yeah. And then go back to Europe? Yeah, exactly. You're many times here? Yeah, well, the band is based in South France. Okay. We're a Brooklyn band. But we've been over here for a while, except for this fellow over here who's from the Shetland Islands. Announce them. Who are they? This is Barry Nisbet on fiddle from the Shetland Islands. Yeah. Over here is Jacques Campbell on keyboard and vocals, and Gabby Sviatkovska on contrabass and vocals. It's so nice to have you on the show. The studio is yours. You're going to play 3 songs. Which one? The first one we're going to do is called Wandering Eyes. Tilden Crowds, live in Noorderwind! Yay! Kick it, Gabby. All right. Quiet eyes shining through the glass shine. Wonder a child reaching out, touching everything that's to be touched. Put it in your mouth. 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 Tie your shoes and on away. You go. Mountain trails, windows, I will show you. The trees passing by, catching clouds in their the world is a fun place, but it also holds a lot of turning around, turning around, turning around, turning around. Things, but you also wanna guard. You get
into the next one. It's a duet with me and Jacques. It's called Watchtower Revisited. Watchtower Revisited. One, two. There must be some kind of way out of here. That's what the Joker said to the thief. There's just too much confusion, and I can't get no release. The businessmen drink my wine. Proud bankers take my earth, and it's the most of them. We'll take a life, put a number on it and say that it's nothing but a worth. But you and I've been through that, and this is not our fate. Let silence not speak softly now, for the hour is way beyond late as they fall along the watchtower. Yeah, they fall. The lions are approaching. Yeah, they're dreaming of lives that they no longer have as they fall along the watchtower. Yeah, they fall. Yeah, they fall along the watchtower. Yeah, they fall. Thank you. Let me fix my collar. We're super happy to be here. This last tune we're going to do is another one of ours. It's called Keep Your Heart. It's written by Gabby over there. You ready? Yeah. How's my hat? Do I look good? Okay. 1, 2, 3, 4. Keep your reserves in a well-hidden cellar. Don't show your good, you know that they're rare. Don't ever give to the seething temptation. Don't ever think will bring you salvation. Keep your heart, baby. Keep your world steady. Keep your heart, baby. Keep your world steady. You mustn't know why this caution is needed. Open a can of fire once fallen heated. They must you poised and strong, ever ready. They must you going ever steady. Keep your heart, baby. Keep your world steady. Keep your heart, baby. Keep your world steady. Don't ever share with the other side of the shoe. Cover your gaze if you must with black tissue, and never ever uncover the mess. Don't let them near, don't let them see. Cover your fear, don't show your need. Keep your world steady. Keep your heart, baby.
Keep your heart, baby. Keep your world steady. Keep your heart, baby. Keep your world steady. Keep your heart, baby. Keep your world steady. Wow, fantastisch. Dank u wel. Tilden Crowds. Oh, nice music. Thank you, thank you, thank you. Hello. Where do we have to go now? We are going to Ottoland tonight. We're yeah. playing at our friend Gerriet's house. It's a private concert. Okay. But, you know, anyone can come if they want to. Find us on Facebook at Tilden Krauts page. Yeah? Okay. Yeah. I hope to see you again. I hope to see you again. Thank you very much. Thank you so much, Willem. Ladies, gentlemen, thank you. Tilden Crowds, dames en heren. Ja, jou nog even hier een applaus. Yay! Goed zo, ja. Ik ga naar een duo, Peter en Engbert, vaak de gast. In februari winnen ze hier ook al even. En ze komt nog eens even om. Zit er net een jubileum om te komen van je? Ja, dat klopt helemaal. Wanneer? De datum is 10 maart. 10 maart. 2019. Ja, en dan hoe lang ben je hem bezig? 15 jaar. Wow. Ja. Je hebt hier wat cd'tjes, je hebt van alles uitgebracht. Grenzeloos. Kleur ben bij mij begonnen en toen kwam Natuurlijk en als derde Grenzeloos. Hoe ga je met vieren? Wij gaan een mooi concert, Jan. Oké, een soort gala. Een heel mooi concert met wat leuke elementen erin en wat verrassingen en zo. Ja. Dus, maar dan kom je bij om toch, om daar even ja, heel graag, heel graag. Ja, dan krijg ik voor die tijd, dan kunnen we mooi het even bekend maken met iedereen. Gaat je om live muziek? Je hebt een trui noemen spelen. Welke? Wij gaan beginnen met een nummer van Robert Paul. De kleuren van de regenboog. Heel mooi liefdesliedje. En daarna volgt Meester en als derde doen we Verlangen. Peter en Engbert, live in Noorderwin. Ik voel jouw warmte heel dicht bij me. Ook wanneer je er niet bent. En soms ineens dan sta je voor me. Ik kijk uit naar dat moment. Ik geniet van dat verlangen. Van die stilte voor de storm. Tot aan het begin van onze eindeloze droom. Ik zie de kleuren van de regenboog. Je stralen lachende gezicht. Je blonde haar waait door de wind omhoog. Je kust mijn beide ogen dicht. Ook al blijf je dan maar even. Laat me zien dat je er bent. En laat mijn hart heel even zweven. Al is het maar voor één moment. Als je weggaat zal ik wachten. En als de deur is dichtgegaan, begint die eindeloze droom van vooraf aan. Ik zie de kleuren van de regenboog. Je stralen lachende gezicht. Je blonde haar waait door de wind omhoog. Je kust mijn beide ogen dicht. Door de grenzeloze verte, dwars door alles heen. Als een droom maar in slow motion reis jij door mijn leven heen. Ik zie de kleuren van de regenboog. Je stralen lachende gezicht. Je blonde haar waait door de wind omhoog. Je kust mijn beide ogen dicht. Ik zie de kleuren van de regenboog. Je stralen lachende gezicht. Je blonde haar waait door de wind omhoog.
omhoog. Je kust mijn beide ogen dicht. Ik zie de kleuren van de regenboog. Je stralend lachende gezicht. Je blonde haar waait door de wind omhoog. Je kust mijn beide ogen dicht. Ja, het volgende nummer is Meester voor alle vaders en meesters, maar ook eigenlijk voor alle moeders en juffen en wie dan ook met kinderen werken. Daar is dit nummer gaat het nummer ook geschikt voor. Hè? Of papa's. Ja, papa's. Of mama's. Mama's. Maakt niet uit. Daar komt ie. Ik zal je vertellen wat ik weet, hoe ik de dingen zie. Ik zal je vertellen wat anderen schreven over de dingen die het waard zijn om meer van te weten. Jou leren zelfstandig te zijn. Ik zal vast ook iets vergeten, want ik ken niet ieder terrein. Je hoeft geen wetenschapper te worden, als je dat wel wilt, heel goed. Maar je moet jezelf kunnen redden, wie of wat je ook bent of doet. Dus gebruik wat ik bied en vraag door als je ziet dat je nog niet weet wat je weten wil. Want mijn luisterend oor is daar echt speciaal voor, ook als ik van mening verschil. Ik zal je leren te vragen, nieuwsgierig, kritisch en open. Ik wil je leren verdragen, dat ze jou soms willen ontlopen. Veerkracht en zelfvertrouwen probeer ik jou te schenken, zodat geen woord of blik jou werkelijk kan krenken. Je hoeft geen wetenschapper te worden, als je dat wel wilt, heel goed. Maar je moet jezelf kunnen redden, wie of wat je ook bent of doet. Dus gebruik wat ik bied en vraag door als je ziet dat je nog niet weet wat je weten wil. Want mijn luisterend oor is daar echt speciaal voor, ook als ik van mening verschil. Dat wel wilt, heel goed. Maar je moet jezelf kunnen redden, wie of wat je ook bent of doet. Dus gebruik wat ik bied en vraag door als je ziet dat je nog niet weet wat je weten wil. Want mijn luisterend oor is daar echt speciaal voor, ook als ik van mening verschil.
Peter en Engbert, straks doen ze nog een noemer, maar we gaan eerst naar de break. Jongens, ik kom straks weer bij je in Brom. Dankjewel, prachtig mooie lustervestjes in deze aflevering van Noorderwien Live. Graag dadelijks. Rij je naar de club? Jij weet natuurlijk dat je in de auto zit. Maar weet je voetbalteam dat ook? Misschien stuurt jullie spits net een foto van zijn lege voetbaltas. Genoeg ruimte voor 3 punten. Als je mono rijdt, rij je zonder afleiding. En weten je teamgenoten dankzij een automatisch antwoord dat je onderweg bent. Kijk op mono.nl hoe je jouw telefoon op mono zet. Mono. Ongestoord onderweg. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Een nieuwe Renault rijdt je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Overweeg dan Renault Private Lease. Dan rijd je al vanaf €179 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kiezen voor nieuw was nog nooit zo eenvoudig. Wordt het de compacte Twingo, de sportieve Clio of de stoere Captur? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Kampeerliefhebber, doe 1001 kampeerideeën op en laat je verrassen door alle primeurs en aanbiedingen. Kom naar de Kampeer- en Caravan Jaarbeurs in Utrecht van 10 tot en met 14 oktober. Wat doe je als je wakker wordt met een dikke, pijnlijke keel? Bij Dio-NDA hebben we snel een oplossing. Strepsils bij beginnende keelpijn en Strepven bij acute keelpijn. Dio-NDA, de drogist met aandacht. Ga voor kaarten met korting naar kampeer- en caravanjaarbeurs.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Clemens Peters met het NOS-journaal. De gemeente Moerdijk heeft een grote schoonmaakactie gehouden rond een parkeerplaats langs de A16. In een maisveld bij de parkeerplaats ligt veel afval en achtergelaten kleding van Albanese die er korte tijd bivakeren. Ze houden zich schuil in het veld in zelfgemaakte tentjes en ze wachten op een kans om in een vrachtwagen te klimmen. Ze proberen zo als verstekeling in Engeland terecht te komen. Met de schoonmaakactie wil de gemeente voorkomen dat er in het veld een tentenkamp ontstaat. Bij de actie werden vanochtend in het maisveld 4 Albanese aangetroffen. Zij zijn aangehouden, meldt Omroep Brabant. De topman van Interpol, de Chinees Meng Hongwei, is zoek. Meng woont in Lyon. De Franse politie is een onderzoek begonnen. De baas van de internationale opsporingsorganisatie vertrok eind vorige maand naar zijn geboorteland China. Sindsdien heeft hij niets meer van zich laten horen en reageert hij ook niet op oproepen. De vermissing is door zijn vrouw gemeld bij de Franse autoriteiten. Zij en hun 2 kinderen wonen ook in Lyon. De Floriade van 2022 in Almere gaat de gemeente ruim €7,5 miljoen extra kosten. Als de Wereldtuinbouwtentoonstelling afgelopen is, wordt op het terrein een woonwijk gebouwd met 660 woningen. Maar de verkoop van de grond aan een projectontwikkelaar levert miljoenen minder op dan gedacht. En de gemeente moet het verschil bijpassen. Het is de tweede keer dat de Floriade de gemeente extra geld kost. Eerder was er al €4,5 miljoen nodig voor een team van externe deskundigen. Bondscoach Ronald Koeman heeft 4 nieuwe spelers bij het Nederlands elftal gehaald voor de wedstrijd in de Nations League volgende weekend tegen Duitsland en voor het oefenduel daarna met België. Het zijn Arnoud Danjuma, Groeneveld van Club Brugge en de PSV'ers Steven Bergwijn, Denzel Dumfries en Pablo Rosario. De keuze voor Dumfries is opvallend. De verdediger maakte geen deel uit van de voorselectie. Het weer, veel zon met wat hoge bewolking. Het blijft droog en het wordt zo'n 21 graden. Morgen nog iets warmer, met 's ochtends ook veel zon. In de loop van de dag neemt de kans op buien toe. Dit was het NOS Journaal. Als nog 1 uur het keer met Noorderwien Live. Gaan we echt lekker feestend met mooie Friestalige bluesmuziek onder oren dit weekend in. Maar ja, nog volle meer. Graag dadelijks. Stel, je vriendin is 4 maanden zwanger. Oh,
Oeh, ik ben zo benieuwd wat het wordt. En heel knap, ze is gestopt met roken. Ja, maar ik heb het best zwaar hoor. Zeker met meneer hier naast me. Hoezo? Nou, waar jij als aanstaande vader dan rekening mee kan houden, is dat je haar niet in verleiding brengt. Ja, nou, dat doen we al 4 maanden niet, hoor. Nee, ik bedoel dat je haar dus niet vraagt om voor jou sigaretten mee te nemen. Dan breng je haar niet in verleiding om weer te beginnen. Ah ja. Kijk op helpenstopper.nl. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Hey stijlgoeroe, Parijs, New York, Marrakesh of Urban Nature. Tijdens de wereldse woonweken bij Xenos shop je alle grote woontrends voor een klein prijsje. Ook spiegels in alle stijlen, nu met 25% korting. Ontdek het bij Xenos. Op zoek naar CBD-olie? Kruidvat helpt je. Lucovitaal Cannabidiol CBD hennepolie. 100% puur en goedkoop zonder toevoegingen. Nu alles van Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Tease je in het wetterskip. Heljen we het wc-papier uit het rioolwetter van Ljouwert. Wc-papier gebruik wc-papier. Ach, kom op man, dat is hier maar een probleem. Maatje we maar deze groenstof weer een nieuwe visktrap. We willen eigenlijk experimenteren met deze klei. En we gaan het lab in. Dat het wetterskip dwande is maar een E. coli zelftest. En een DNA-scanner voor het vinden van bisten in het wetter. Tease kwartier verzuizen bij Omroep Friesland Televisie. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nou naar Autoraggers en Auto de Boer. Jouw Frieske Mitsubishi dealers. In Frencher, Ljouwert, Jereveen en Oldermarkt. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste woord van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben nog even dwalen met de soundcheck van verschillende artiesten, onder andere Chickens Go Mad in de studio. Maar eerst Bruno Mars. Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out! Pop, pop, it's showtime. Showtime, showtime, showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know. Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. Showed up, I'm wearing Cuban links, designer mix, Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to give the color red the blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on, put your
gangsters, bad bitches, and your ugly friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Hey girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, so clear. Everywhere I go, they be like, so clear. Everywhere I go, they be like, so clear. Now, watch me break it down like, 24 karat, 24 karat. What's that sound? Come on now. 24 karat, 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling, just put your pinky rings up to the moon. Bruno Mars, we draaien het in deze aflevering van Noorderwind Live. Lekker hectisch, Joert. Hoor ik wel van om het weekend niet te gaan. Hoe is het, heren? Ja, best. Mooi. Ja, heerlijk. Hey, ben je vaak een paard met je beiden? Ja, ze en dan. Soms hebben we drukke periodes en soms dan is het even een skofje niks. Ik heb wel lekker werkje. Takemir, dus het jubileum, maar ben je met vaststellingen, met schroewerij bezig? Ja, dat wil ik wel weer, maar we weer even de tijd vervinden. Eigenlijk is dit hier het echte jaar dat we 15 jaar bezig zijn. Maar goed, ja, dat kwam dit jaar, konden we dat net meer roem krijgen, dus we plaatsen dat naar Takkenvarrier. Maar dat wordt wel leuk. Daar geven we weer wat leuks voor mij. En dan pakken we van alles deze wat en dan maken we daar een leuk feestje van. Time flies, hè? Ja, met band wordt dat weer. Leuk man. Ja, leuk hoor. Ja. Nou, maar bij klinkt het ook prima. Jullie nog hier in Noorderwind. Welke? Wij gaan Verlangen spelen. Peter en Engbert, live in Noorderwind. Na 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 na. Ik heb een grenzeloos verlangen om gelukkig te zijn. Ik weet eigenlijk heel goed dat verlangen is best fijn. Ik heb een grenzeloos verlangen om heel veel te kunnen zijn. Voor mijzelf, de ander, jou, in elk opzicht groot of klein. Omdat het mogelijk is. Aan de grens van het verlangen lonkt vervulling met zijn vuur. Brengt het vreemde avontuur en lijkt een ideale huur. Zo grenzeloos, grenzeloos, hoopvol, soms meedogenloos. Maar alles mag, zolang het mogelijk is. Na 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 na. Ik heb een grenzeloos verlangen naar vervulling van een droom. Naar iets anders of iets moois zoek ik jaren zonder schroom. Ik heb een grenzeloos verlangen om te helpen en te zorgen. Voor geliefden om me heen, voor een mooie toekomst morgen. Omdat het mogelijk is. Aan de grens van het verlangen lonkt vervulling met zijn vuur. Brengt het vreemde avontuur en lijkt een ideale buur. Zo grenzeloos, grenzeloos, hoopvol, soms meedogenloos. Maar alles mag, zolang het mogelijk is. Na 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 na. Verlangen om niets te willen missen.
Genieten van het leven, geen herinnering te wissen. Omdat het mogelijk is, omdat het mogelijk is. Aan de grens van het verlangen, lonkt vervulling met zijn vuur. Wenkt het vreemde avontuur en lijkt een idealen puur. Zo grenzeloos, grenzeloos, hoopvol soms meedogenloos. Maar alles mag, zolang het mogelijk is. Na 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 omdat het mogelijk is. Dankjewel. Peter en Engbert, Jim, dankjewel voor je komst. Prachtig mooi liedje, Veskes. Jubileum, genoeg plan, te druk om te schreeuwen. Lekker bezig. Het is best even. We gingen gewoon verder. Past perfect in dit programma. Ik altijd te druk. Ja, fiest. Te vol. Maar het al leuk. Het al leuk. Ja, daarom. Hoe ben je hem te vinden, jongens, op internet? peterenengbert.nl. Wat wil je nog meer? Ja, het is hartstikke mooi, hè? Zo simpel als wat. De groet nog een heid, Piet. Ja, zullen we doen, hè? Ja, begin maar. Ja, Jim komen weer om, toch? Of niet? Ja, dat hebben we al praten. Ik heb vooral dingen, en dan mij vooral een heel groot ding niks zeggen. En dat is dan een verrassing. Maar, dat soort dingen. Ja. Dankjewel, jongens. Goed zo. Goed. Fantastisch dat ze er binnen, joh. Chickens Go Mad. Friestalige bluesmuziek. Henk Ozega, hoi! Hoi, hoi. Ja, maar hoe is het met jou? Ja, best, jongen. Ja. 5e album uit, blikje. Ja, 5e album. Het had even een zwierkjellen. Waarom? Nou, 5 bezettingen, 4 weer door, al je dingen, maar... De tijd houdt geen skoft, hè? Nee, het gaat gewoon erop, maar de willen er nog steeds. Do en drummer Leo, je bent het oud gediend, is het daar zo? Ja, wij zijn echt van... De echte veteran. Maar uiteindelijk Frank maar die had even voortwest. Zit die serie in de top 40 even zien... Uiteindelijk komen ze altijd weer om. Ja, ze komen weer om. En een jong kerel hebben wij. Ja, weet je, jongen. Nou, daar ben ik zo'n grutskop. Dat is echt geweldig, hè? Stel hem even voor. Ilko Engelsman. Ja, precies. Ja. Hoi Ilko, ik had hier lang net. Zie je in de studio? Nee, dat is al een titel. Ja, hoe is het met jou? Ja, goed. En lekker spelen dus, Chickens Go Mad. Ja, dat is onhoffelijk. Ja, mooi man, goed zo. Last but not least, de bassist. Dit is het nieuwe aanwinst, hè? Johan. Jong kerel. Johan Oosterhof. Bij een prachtig mooi shirtje met Dr. Feelgood. Hij had wel zwaar dat het speel weer bij me komt. Ja. Want hij zei van, we moeten repeteren. Ja. Nou, toen zijn we oké. Dus zo het kwam. En dan is een album. Stim zou weer op Vrede Mickey in een lekker hectische show. We praten straks nog wel even. Ze wisten even 2 nummers van? Ah, lijkt me goed. Welke game doen? We gaan werk doen en eer. Mooi om te binnen. Chickens Go Mad! Voor 6 wat de wekker gaat. Het is 20 uur, de night in bed zit. Het is kwartier voor zon, wat er op zijn fietsje zit. Het rijnt, de wind, shit en dat is shit. Hij maakt het werk daar, hij maakt het werk daar. Hij maakt het werk daar en de hypotheek is onder heen en het werkje valt hem erin. Die vooraf, wat er op zijn werk kan komen. Nog 12 uur brood voor de koffie komt. En een kwartier voor 12, dan maakt de breed erop leeg. En nog de hele lange beetje brood, dat is dreig. Hij maakt het werk daar, hij maakt het werk daar. Hij maakt het werk daar en de hypotheek is goed en heen. En het werkje valt hem.
naar hoefstakje. Ik het hier voor zijzen dat er bij zijn wiefke op de bank zit. Het hier voor zon, waar het buitenlijn. Ik het hier vooral dat er steentjes en rijdt. Shit, shit! Oh, met hij het wordt daar. Met hij het wordt daar. Met hij het wordt daar. Want de hypotheek is goed en heeg en het wordt je. Hij maakt het werk daar. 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 Dank u wel. Ja, hij wie echt ouder. Hier. Als du in mij neer verluisterst, dat du van mij houdt, dan ben ik van die alleen maar van die. Als ik in mij neer verluister, dat ik van die hou, dan bist du van mij alleen maar van mij. Alleen maar. Van mij. Elsen in die hart mij in besnijden is, omdat er om jou heen altijd gedoend is, maar dan is samen. Als du in mij neer verluisterst, als du van mij houdt, dan ben ik van die alleen maar. Elsen in die hart mij in besnijden is, omdat er om jou heen altijd gedoend is, maar dan is samen. Als du in mij neer verluisterst, als du van mij houdt, dan ben ik van die alleen maar van die. Alleen maar. Van die. Wow, zo mooi.
En een heel mooi nummer ik nog van Chickens Go Mad. Poep, bel het. Ja, waar is wat hoor. Ja. Hey, hoe heb je dat album helemaal bij elkaar skreun? Misschien al, of komt er dan hiermee een idee? Nou, de meeste ideeën kwamen van Eelco en mij together eerst. En later heb ik zelf wat aan het prutsen geweest en wat dingetjes bij me kon rommelen. En dan zitten de man, nou, zo maar het net, maar even oors. En zo ontsteert dat wat. Grutskop, het album? Ja, heel groot. Weer wat een zware bevalling dus. Ja, het was een zware bevalling, maar dan haal je meer van het band, zo moet je zeggen. Ja. Hoe meer moeite je ervoor doen. Ja, dan is het belangrijker. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik draai hem zelf heel graag. En dan vergeet ik dat ik het ben. Dat is al jaar ijdelheid natuurlijk, maar nee, ik vind het een fantastisch album. Kijk, en mooi dat te binnen. Dank u wel, jongens. Oké. Tot straks door ze meer. Chickens Go Mad. Ik ga even naar Sim Martin. The man from Australia, isn't it? Hello, how are you? I'm great. Always busy on Friday afternoon here. It is very busy. I'm looking, there's like hundreds of musicians running through like a train. It's fantastic. You like it? Yeah, of course. Some people get nervous of it and oh my God, I'm getting... No, I get nervous. Okay. No, I get nervous, but... You're on tour? Sort of, yeah. A little one. Having a good time with Gerrit? Garrett, what do you say? Oh, you say Garrett. Garrett Portninger. Something like that. Let's talk later. Can we play a song? Yeah. What's the title? I'm going to try and do Sunny. Sunny, thank you for the sunshine after rain. Sunny, you smiled at me, really ease my pain. And my dark days are gone, bright days are here. Sunny, your love is so sincere. Sunny one so true, I love you. Yeah, Sunny, thank you for the truth that you made me see. Sunny, thank you for the facts from A to Z. And my life was torn like wind-blown sand, but a rock was formed. You held my hand, Sunny one so true, I love you. Sunny, thank you for the truth that you made me see. Sunny, thank you for the facts from A to Z. Now my life is torn, it's torn like wind-blown sand, but a rock was formed when you held my hand. Sunny one so true, I love you. I love you. I love you. I love you, son, Sunny. Wow. You are absolutely great. Thank you. See you later on, man. We laten hem nog net vrij. En we zullen met Gerrit Portninger nog even praten. Verder spelen, want dit is echt fantastisch. Sowieso het laatste jaar loeren wordt heel leuk. Maar eerst, nice. Een
een nieuwe Renault rijd je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Overweeg dan Renault Private Lease. Dan rijd je al vanaf €179 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kiezen voor nieuw was nog nooit zo eenvoudig. Wordt het de compacte Twingo, de sportieve Clio of de stoere Captur? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Heb je al een staatslot voor 10 oktober? Niet? Nou, dan loop je een heleboel voorpret mis. De gedachte aan wat je allemaal zou kunnen doen als je wint. Misschien zelfs wel, waar blijft die trommel? Ja, die bedoel ik. De jackpot van 11,6 miljoen. Stel je voor dat die op jouw lotnummer valt. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Koop nu je staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Voor kleine of grote bedrijven is dit het moment om naar Brother Business Printers te kijken. Voordelig en betrouwbaar. Met precies de print- en scanopties die voor jou belangrijk zijn. Bovendien krijg je nu tijdelijk tot €250 cashback. Kijk voor de modellen op brother.nl/cashback. Voor elke business een Brother. De jackpot van 10 oktober staat op 11,6 miljoen. Je hebt nog 5 dagen om een staatslot te kopen. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Speel bewust 18+. Prijsrevolutie bij Kruidvat. Nu bij aankoop van €9,95 aan Revolution make-up producten en gratis lipkits ter waarde van €6,99 cadeau. Dus geef je lippen een kleurtje bij. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Weet je wat lekker is? Wegrijden bij de dealer in een nieuwe auto. Weet je wat nog lekkerder is? Wegrijden in een auto die ook gloednieuw blijft. Rij jij straks in een nieuwe Volkswagen Up met Easy Private Lease? Dan zorgen wij dat die ook nieuw blijft. Want al het onderhoud is inclusief. En ook de verzekering is helemaal geregeld. Tijdens de Easy Private Lease weken rij je al een Up vanaf €199 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Alleen tanken moet je zelf doen. Maar ja, ook dat is easy. Kijk snel op Volkswagen.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is nog liedje jaloeren te gaan met Noorderwind live. Mijn heel soort live muziek hier vanuit de studio. Maar eerst het nijs bij Simone Scheffer. Goedemiddag. Zo'n 500 deelnemers praten hier op een groot congres in Bolzet over de toekomst van ons eten. Wat betekent nieuwe ontwikkelingen en regels in de landbouw en veeteelt voor boeren, fabrikanten en het onderwijs. Een van de zaken daartoe praten we is de opkomst van de synthetische molken, die de echte molken vervangen moeten zoeken. Doch is dit voor veeboeren geen bedreiging, zei Jetse Botma van Living Lab, een initiatief van de provincie die de Friese landbouw op de toekomst tarrieden mat. Want de synthetische molken, kunstmolken wat dat in wezen is, kan nooit zo zoen wezen dan echte molken van de kool. 5 grote boeien die zoenten hier in de Willemshaven in Haansteen worden der waaihellen. Ze zijn vernield en smieten gevaarlijke situaties op. Ondernemer Willem Koornstra hier in de Willemshaven del zetten om de boel daar wat op te fleuren. Maar de safvolste afbrutsen, stikken grote krassen en de gevaarlijke situaties die het ontstaan omdat mensen op de gevaartes van 6 meter heeg klimmen, had hij uit vastzorg besletten ze voor te heljen. Koornstra sluit net uit dat de boeien in de toekomst weer een plakje krijgen in de haven. Maar hoe, dat weet hij nog net. Hij is in oerlis met de gemeente hierover. Het werk om de wetterkering op Schilge te versterken zal man die 8 oktober beginnen. Op 22 plakken wordt de wetterkering met zon onvuld. En daardoor kan het er weer 50 hiertje in aan. Het zon komt uit de duinen bij Formeren en wordt met vrachtauto's naar de verschillende locaties gebracht. De fietspaden langs de transportroute zullen tijdens het werk afsletten worden. Het werk zal aan 2 maanden dworien. Het verviersplan van rederij Doeksen voor 2019 is goedkeurd door het ministerie van Infrastructuur en Milieu. Er worden takom hier 2 nieuwe boten in gebruik naam. Door de rederij werd door de tjenstregeling veroordeeld. Het is nog net bekend hoe of de nieuwe tjenstregeling eruit zien zal. Er komt na 12 oktober meer duidelijke zoer. Vanaf 1 november kan boekt worden voor de oertochten in de nieuwe tjenstregeling van 2019.
Het is prachtig nasimmerwaar, maar zo'n 20 graden. En de zuidwestenwind is zwak ontmatig. Morgen ik mooi nasimmerwaar, maar volop zinnen 20 of 21 graden. Er ziet dan een zwakke ontmatige zuidwestenwind. En dit weer het Frieske Nijs. Mevrouw, mag ik u wat vragen? Ja. Heel goed. Dat is inderdaad een van de keuzes over orgaandonatie in het donorregister. Maar kent u ook de andere? Nee. Dit heeft u eerder gedaan. Maar behalve ja en nee zijn er ook andere keuzes. En als u wilt weten welke, dan kunt u kijken op donorregister.nl. Oké, dankjewel. Graag gedaan. En welke keuze u ook maakt, leg hem vast op donorregister.nl. Doe ik! Oui, het zijn de Comformidable leasedagen bij Citroën. Dat betekent een nieuwe Citroën Trek Comfortable voor een leaseprijs très formidable. Bijvoorbeeld de Citroën C1 met zijn zuinige motor. Tijdelijk voor een private leaseprijs vanaf €169 per maand. Citroën. All-inclusive ertussenuit? Kom naar Wonderland Kookar, net over de grens bij Arnhem. All-inclusive genieten van verschillende restaurants, bars, een bowlingbaan, geweldig pretpark en een mooie omgeving aan de Rijn. Boek nu op wonderlandkookar.eu de beste deal. Leest u liever zakelijk? U rijdt al een Citroën vanaf €82 netto bijtelling per maand. Een verblijf bij Wonderland Kookar doet wonderen. Boek nu op wonderlandkookar.eu. Zijdezacht advies van Trekpleister. Onthaar eenvoudig met de Brown Silk Appeal 3 epilator met bikini trimmer. Voor een langdurig glad resultaat. Nu voor maar $39,99. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair najaarsvoordeel of kijk op grando.nl. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nu naar Autoraggers en Auto de Boer. Uw Friese Mitsubishi dealers. In Franeker, Leeuwarden, Heerenveen en Oldenmarkt. Omroep Friesland. Nog een liedje Jelle hoor ik het again met Noorderwind live. Feest is hier compleet met Chickens Go Mad. Sint Maarten zullen nog een nummer spelen en dan hebben we nog een oordensinger-songwriter. Maar eerst de trein hier nog een van de reunieconcert. Nee, wie keer dat? Ja, dat vind je. En die staan je allemaal oude krantjes. Harry, wat is dit? Ja, ik luister misschien. Ik ben de hitweek van Joontje Sander gaan lezen. Ja. En die manier van journalistiek is daar wel heel leuk. Want ik lees hier bijvoorbeeld van het hart, ja, dat is een pomp. En daar zongt een muzikant van ik hou van jou met heel mijn pomp. Je hebt hier nog een mededeling. Ja, wij willen nog even vertellen dat de discjockeys bij uw reunieconcert, dat ben vinylzucht uit Heerenveen. Oké, nou. En dat zijn mensen die doen dus inderdaad alle nummers op vinyl. Dus ik van oude LP's, ze kunnen echt de nummers brengen die wij hebben willen. Nee, hier is nog een leuke opmerking over Keleman. Wat weet je? Keleman, nou in uw stier, dat wie de Jens Sander weer hitweek weer bekend, maar de leus van beter langharig dan kortzichtig. Ik ben gelukkig mijn hele leven nog heel kortzichtig. Man, dankjewel. Reunieconcert. Ik ken nog kaartenkeepje. Als ze optreden, zie je er nog van onder andere Chickens Go Mad. Maar ik ga eerst naar mijn Australische maat. Hey, half Italian, isn't it? Yeah. You live in Italy for the half of the time? Half of the year, yeah. I live in northern Italy, sort of somewhere in the countryside, just away from Venice. So, yeah. You're always on tour or not? Or are you some kind of musical gypsy? Yeah, yeah. I am the musical gypsy, I think, yeah. Oh, look, I like variety. This is, yeah. Albums, shows, what? I've been in a few bands that were decently kind of had albums out. I was in a band for 13 years called Stovetop.
That's on iTunes, and there's about 2 albums or 3 albums there. But that's disbanded for the last few years. And now play solo. Yeah, I do different things now. The other guy I worked with went on to do another quite successful band in Melbourne, and I've just kind of gypsied away. Lekker. Play music. That's the nicest thing to do, isn't it? Yeah. Well, it's an important part of my life. Yeah. Very important. What's the song you're going to play now? I on recommendation from my Dutch manager, I'm going to play. I'm going to have a go at Desperado. So another easy one. Okay then. St. Martin. Desperado, when will you come to your senses? Out jumping fences for so long. You're a hard one, I know you got your good reason. It's things that are driving you will hurt you someday. If you draw the queen of diamonds, boy, she'll hurt you if she's able. You know the queen of hearts is always your best bet. And it seems to me some fine things have been laid upon your table, but the only ones you want are ones you can't have. Desperado, oh, you're not getting any younger. Your pain and your hunger driving you on, and freedom, oh, it's just people talking. Your prison is walking through this world alone. Do your feet get cold in the wintertime when the sky won't snow and the sun won't shine? It's hard to tell night time from the day. And you're losing all your highs and lows. It's funny how the feeling goes away. Desperado, oh, you're not getting any younger. Your pain and your hunger are driving you on, and freedom, oh, it's just people talking. Your prison is walking through this world alone. Your prison is walking through this world. This world alone. Prachtig. St. Martin. Thank you. Thank you. Have a good time here. Thank you very much. See you next time. Thank you. Oké, ga nog even naar Gerrit Portinga. Gerrit, hoe vind je? Heel Australisch, Italiaans. Ja, dat gaat altijd weer via. En dit rent natuurlijk wel logisch door, riep ik denk het net. Hè? Nou ja, je hebt een artiest hier West, Damien McFly. Die had nog net in Noorderwien West. Misschien de volgende keer geweldige band ik. Bij deze regelen we. Maar deze wie bevreemd maar deze jongen. En Facebook dat wonderen. Hè. Dus, wij spelen die. Jong spelen we gewoon in de Riep. Lekker simpel. Bieken erbij, even in de stal. Morgen ben we in Welsriep. Daar speel ik maar mijn eigen bandje Gerrit and Friends. En Sim is zo goed dat hij gewoon mooi speelt. Dus dat komt wel goed. En Sim speelt er zijn solo set. En snel hebben we een uitje, want dan gaan we lekker naar Vlieland, het Loodscafé en Plezant. What a life. Met Stein en man die tune, maatje weer de muziek en die komen we weer om. Lekker man, dankjewel. Ja, ook bedankt. Ja, goed zo. Tot de volgende keer. Ja, ja. Goed, ik ga naar Chickens Go Mad. Ik ga nog even 2 nummers spelen. Komen ze beide van het nieuwe album? Ja, ja, zeker, want dat willen we graag promoten. Nou, bij deze. Er staan 10 hits op, dus je mag kiezen. De greatest hits, hoe heet de hits? Het nummer heet Disse Blues. Ja. Het is eigenlijk net een blues, want maar ja, blues kan ik heel fleurig wezen. Ja. Maar ik verdrietig. Nou ja, daar mag je zelf uit ziekje waar je dan het helpt. Chickens Go Mad, live in Noorderwien!
Is het jaren, dan is het mooi. Is het vielen, dan is het beter. Dan is deze blues, deze blues, deze blues echt van die. Met het ljus naar die mineur, met het ljus de fleur. Dan is deze blues, deze blues echt van die. Zit het even net zo mij, als de joert te missen die. Dan is deze blues, deze blues echt van die. Lager het lippen die nota, dan kerst de protte willen ha. Dan is deze blues echt van die. Het seizoen is het loktij net jong. Dan is deze blues echt van die. Met het ljus naar die mineur, met het ljus de fleur. Dan is deze blues echt van die. Van hier in Doren naar de Rijnpiepen. Viert het wetter van de hemel au. De Rijnpiep viert het wetter van de dikste buivel au. Maar hoe zit het mij dat je niet meer schreeuwt ha? Zit het mij dat trainen al je team leer? Zit het mij het verdriet werd net die van bed? Sinds middags werd in Rijnpiepen zit. Streamt de roer. De Rijnpiep het net waar van de dikste bui.
zit het mij het verdriet wat te grut is? Zit het mij de tranen niet te volle binnen? Zit het mij het verdriet wat net niet van weet? Zit mij doos met die rijpiepen zin? Met meer rijpiepen zit. Ja, Dank u wel. geweldig. Chickens Go Mad. Vief, het album is uit. Hoe te krijgen, Henk? Ja? Ja, dat is altijd een probleem. Via Facebook. Als ze mij bellen, dan stuur ik hem op. Highlight bij de benzinepomp in Gedik. Hoor wat te krijgen, ja. Nou, overal denk ik net. Nee, maar goed. Waarom ziek je? Hoor, bellen ze mij maar. Hey, binnenkort nog op de planken ergens? Ja, februari gaan we ons eerste optreden, wel je ook net? Nee hoor. Ja. Oh, november. Oh ja, november. Oh nou. Oh, daar zei het. Man, ik vind het echt geweldig. Tot de volgende keer, want ik ben stiekem nog wel een beetje fan van je. En ik vind hem fantastisch. Dankjewel. Hey, doe bedankt. En ik word even naar de drummer. Want dat is een van de oprichters van de band. Maar wij gaan kwart nemen de fiets in, hè? Ja, wij gaan de fiets. Ja. Dat lijkt me heel leuk. Hast du ook zo'n fout shirtje, jongen? En zo'n strak broekje? Nee, wel zo'n broekje. Ja, hè? Krijg dat is die. 2 oude mannen op een fiets met Chickens Go Mad. Dankjewel. Ja, mooi man. Goed zo, goed zo, goed zo. Ik ga naar de laatste act van deze migje. Ik let het al even zien voor de mensen die het beeld behaan. Rick Gray. Is it Rick or Richard? It's Rick. Yeah. You're sound checking. Is it okay? Oh yeah, it's fine. Yeah, I'm serious. It's fine. Yeah. This is a weird show, the most weirdest show on the planet. What's the album? How old is he? Or young? I put it out last year. Oh, serious? It's just about a year old. Okay, who's with you? This is my friend Lauren Eugenio. And you played with her on the CD too? Yeah, she plays on a song on the CD, and we play music together in the States near St. Louis, and so. And now on tour for how many? We've been over here for a month. For a month? Yeah. So. Only Holland? Only Holland right now, and we'll go to Belgium and Germany a little bit, and then we'll go home in a few weeks and. Play there, or do you have another life over there? At home, I play music. Yeah. So I when I'm not doing this, playing my own songs, I play steel guitar and guitar backing up other writers. So. Okay. Oh, that's nice. Yeah. Good to have you on the show. Thanks for waiting, because you were early. Yeah, no problem. You're gonna play 2 songs. What's it gonna be? We're gonna play the first song on the album and the third. The first song is called "Bird on the Phone," and it's about me being woken up by a phone call years ago. I was spending time in Australia, and my friend said, "Rick, there's a bird on the phone," which I thought was funny because we don't call girls birds in America. So it's about a girl calling me, and so. 2 songs from Rick Gray and his girlfriend. All you van het album Sailor's Talk. We're just friends. Oh, sorry. Yeah, no. we're musical now partners. From today. Okay, live in Otterween. All right. So many stars claiming all the space in the sky. I'd never drank in outback bars, the same stairs in every room, amusement with a dash of gloom. There's a bird on the phone. There's a bird on the phone. With all the time in the world today, there's a bird on the phone. There's a bird on the phone, and she's hoping I can't stay.
There's a bird on the phone. There's a bird on the phone. With all the time in the world today. There's a bird on the phone. There's a bird on the phone. And she's hoping I can't stay a while. Should have seen the way we smiled, like purpose had a name. I'd never snap the thread in time that keeps the pictures clear. I see them now in every mirror. There's a bird on the phone. There's a bird on the phone. With all the time in the world today. There's a bird on the phone. There's a bird on the phone. And she's hoping I can't stay. There's a bird on the phone. There's a bird on the phone. But it's time to go home today. Thanks. All right. The next song is called Veterans Day. Isn't sure which way to turn, so he looks out to explore his options. He marks his way with the strange blue ribbons that he found at the parade, where the veterans rolled by, both young and old. And they said there was a day when we stood here as home, and but there came a time giving body and soul for this place. So he's standing with his crown of confusion, shining like a halo overhead. He reaches conclusions after all. There are some loyalties nothing known to man can erase. Have your lifespan written on your face. Looks like you've been saving grace for years. And he knows one thing for sure, he's tired of the voices saying you are here and it's just what you need to do. Looks at examples along the way. He studies the characters, he reads them through and through. Spots an old man at the corner bar, shining like an empty glass at the bottom of a full week's pay. There are some memories nothing known to man can erase. Half your time spent staring into space. Looks like you've been saving grace for years. He's looked away for so long that he's made the full circle and is staring him straight in the eyes. He's not gonna shine like that. There are some loyalties nothing known to man can erase. Half your lifespan written on your face. There are some memories nothing known to man can erase. Half your time spent staring into space. Looks like you've been saving grace for. Seems like you've been holding back.
you've been saving grace for years. Dankjewel. Wow, this was very nice. When did it start to combine your guitar music with violin? We started playing together about 3.5 years ago. Yeah. And before that, always solo on guitar? And playing with the bands, of course? Yeah. Usually it's in the past it's been me solo, but over the last 3.5 years, we've got a group of people that we play together with, but not everybody could come over, so. That's a long way from... Yeah. We're very happy to be here. Thanks for having us. Appreciate it. Let's make a deal and come back. Okay, will do. Thanks. Thank you for coming. Thank you, thank you. Rick Gray, dames en heren. Sailor's Talk, album is uit. En hij weer de laatste muzikale gast van deze aflevering van Noorderwien Live. Dit wie het. Hoi. Thank you. Wow.